Een hele goede middag, dames en heren. We zitten in de schaduw van het Sint Clara College in Arendonk voor de Camping Classic, de Memorial Rick van Steenbergen. Een wedstrijd over 175 kilometer met start en aankomst. In het noorden van de provincie Antwerpen, in het centrum van Arendonk, waar Rick 1 in 1924 geboren werd. Dus het is maar logisch ook dat de Memorial Rick van Steenbergen enkele jaren geleden naar Arendonk is getrokken. Een wedstrijd met een rijke sprinterstraditie en ook vandaag is dat opnieuw het geval met een snel deelnemersveld. Straks zullen er enkele bekende namen passeren. Hier hebben we de mannen van Sport Vlaanderen Baloise met 7 renners. En Kenneth van Rooij die werd geïnterviewd op het podium als man van de streek natuurlijk. Tartaletto Isorex, zij zijn er ook weer bij. Een delegatie van Lotto Soudal met rechts Cedric Beulens. Ook Roger Kluge, de hoogopgeschoten Duitser, maakt deel uit van het vijftal van Lotto Soudal. De mannen van Bingo, Paul Sauzen met daar rechts Cyril de Sal. Modieus, de zonnebril in de haren. Als neef van Guillaume van Kersbulk hoort dat zo natuurlijk. Tim Merlier, de Belgische kampioen, die maakt zijn opwachting hier. Net als deze Manx Express, Mark Cavendish. En er is het afscheid van Ilio Keijs. Hij rijdt zijn laatste wegkoers vandaag hier in Arendonk. En krijgt bloemen en een fles overhandigd van het gemeentebestuur van Arendonk. Applaus, zo hoort dat natuurlijk voor een man die zo'n carrière achter de rug heeft. Naar het afscheid van Ilio Keijsen. Hij is heel trots op de carrière die Keijsen toch voor elkaar heeft gekregen. Zowel op de weg als op de piste. Daar hebben ze elkaar ook al vaak aan overwinningen geholpen. Op 24 november is er trouwens een groot afscheid voor Ilio Keijsen, waar Mark Cavendish ook aanwezig zal zijn in het Kuipke in Gent. En het zijn kamergenoten geweest de voorbije nacht voor de laatste wegwedstrijd van Ilio Keijsen. Zowel voor Keijsen als Mark Cavendish is deze Memorial Rick van Steenbergen toch een emotioneel geladen wedstrijd. Nog één ding dat ik wilde meegeven over Cavendish. Hij heeft COVID gehad, zoals haast iedereen intussen wel. En hij heeft daar toch wel door zijn najaar een beetje gehypothekeerd, gaf hij nog mee. Dit is wat er vandaag op het menu staat voor de iets meer dan 100 renners die vertrokken zijn daar straks om 1 uur. 2 grote ronden door de Kempen. En dan nog 4 plaatselijke ronden in Arendonk. En u zag daar de kasseistrook tussen Reti en Geel. Die uitkomt in Ten Aard, een van de hindernissen onderweg. Dit is de kopgroep met daarin 7 renners. Voor Sport Vlaanderen Baloise is dat daar aan de leiding Wart van Hoof, de man uit Mol. Dus een streek. Renner die mee in de vlucht van de dag zit. Ilio Keijsen daar op het kop, aan de kop van het peloton is mee aan het controleren wat de 7 leiders betreft. Wie hebben we daar nog? Cyril de Sal van Bingo Powell Sauze. Colin Joyce van Human Powered Health. Sébastien Grignard is de jonge Waal van Lotto Soudal in de kopgroep. Stijn Dame van Beat Cycling zit erbij. Ook nog Thijs de Lange, Nederlander van Metec Solarwatt. En met Nick van der Meer, dat is ook al een Noorderbuur voor Volker Wessels, die zit daar ook. Dit zijn live beelden met de man van Human Powered Health, Colin Joyce. Dat is een Amerikaan die mee is in de vlucht van de dag. Met iets minder dan 100 kilometer hebben zij een voorsprong van om en bij de 2 minuten. En ze zijn dus onderweg voor een vrij lange dag. Een vrij lange namiddag over Kempense wegen. Ze zijn bezig aan de 2e grote ronde. En bij de volgende doorkomst komen ze op het plaatselijke circuit hier in Arendonk. En dan gaan er nog 4 ronden af te leggen zijn.
Controle in het peloton door de sprintersploegen. Hoe kan het ook anders met Ilio Keijse? Ik vernoemde zijn naam daarnet al. Nu in tweede positie. En Luke Durbridge is de Australier aan de leiding van het peloton. Dat is de man van Bike Exchange. En wie Bike Exchange en sprinters zegt, die komt uit bij in eerste instantie Dylan Groenewegen. Natuurlijk, ze hebben ook Luca Mesgetz bij trouwens. Dat is eventueel iemand om achter de hand te houden mocht er iets met Dylan Groenewegen gebeuren in de absolute finale. Maar dus Merlier, Groenewegen en Cavendish, dat zijn toch drie grote namen op de deelnemerslijst. En die respectievelijke ploegen die houden de vlucht van de dag onder controle. Wat ook logisch is natuurlijk. In een einde seizoenswedstrijd, dat mogen we wel zeggen, die in het teken staat van onder andere de afscheidnemende Ilio Keijse. We gaan straks zien hoe ver Keijse nog mee kan in de finale. Hij gaat er alles nog aan doen om zijn steentje bij te dragen in dienst van Mark Cavendish, een van de te kloppen mannen vandaag hier in Arendonk. We hebben een voormalige groene truiwinnaar in de Tour bij ons, dames en heren. Een voormalige toerwinnaar, dat zou nog straffer zijn. Maar een voormalige groene truiwinnaar in 1984 wist hij de groene trui te veroveren in de Ronde van Frankrijk. Frank Hosten, een hele goede middag. Goedemiddag, Jan. Blij te mogen zijn bij u. Mooie wedstrijd, mooi weer. Hopelijk krijgen we een mooi spektakel. Het zal wel niet makkelijk zijn natuurlijk met die sprintersploegen die trachten van alles bij elkaar te houden tot het een massasprint wordt. Maar een verrassingsontsnapping zou al eventueel altijd kunnen met die plaatselijke ronde. Die vier plaatselijke ronden nog is het vrij moeilijk nog om met een peloton eigenlijk met peloton samen te brengen tot het een massasprint wordt. Omdat je toch veel draaien en keren hebt op het einde. Dus nu is dat iets makkelijker. Het zijn die grote ronden, zijn het lange rechte stukken waar ze eigenlijk mooi kunnen ronddraaien achteraan. Die sprintersploegen, de knechten van de sprintersploegen die mooi kunnen ronddraaien. Een ploegentijdritje van te maken van een man of 15 zie ik nu toch ronddraaien. Dus dat zal heel moeilijk zijn om die koplopers, dat ze die voorsprong kunnen behouden. Maar eens in de plaatselijke ronde, als er dan een ontsnapping zou het wegrijden uit het peloton met een paar frisse mannen die nog de hele dag niets hebben hoeven te doen, dan zal het al iets moeilijker worden om voor de sprintersploegen die voet die terug te pakken. Voor Alpecin de Koenig is het daar trouwens Nicola Conchi we daar in de tweede positie zien. Bevoorrading voor de Amerikaan in de kopgroep, voor Colin Joyce. Deze groep is eigenlijk de tweede ontsnapping van de dag. Initieel was er een leiderskwartet, maar die vlucht is dan tot de orde geroepen. En dan is daarna, in de openingsfase zaten we dan nog van deze wedstrijd, deze vlucht ontstaan met onder andere toch Sébastien Grignard, afkomstig uit Henegouwen, die daar aan de leiding rijdt. Ja, het is natuurlijk zo dat ze achteraan met die drie sprinters, Tim Merlier, Cavendish en Dylan Groenewegen, met drie ploegen zitten op World Tour niveau. Dat betekent ook dat de renners die daarin zitten, in die ploeg, ook een niveau gewoon zijn van een niveau hoger te koersen of de renners die nu in de kopgroep zitten. Dus het is natuurlijk voor die mannen eigenlijk, ik zeg niet op ralentie dat ze rijden om die voorsprong binnen de perken te houden, maar dat ze eigenlijk maar aan 60% van hun kunnen aan het rijden zijn om die voorsprong van die koplopers binnen de 2 minuten te houden. Dat hebben we wel eens anders gezien in de Tour, toen er ontsnapping wegreed met zeer goede renners, dat ze in het peloton alle hens aan dek moesten brengen om de kopgroep terug nog te pakken in de laatste paar kilometers, omdat die kopgroep te sterk was, te goede renners erin. En dat ze maar bleven gas geven, dat is hier vandaag totaal anders, omdat we hier met een verschillend niveau van renners zitten, World Tour niveau en continentaal niveau.
Dat is goed te merken in de snelheid waarmee er dikwijls een gat wordt dichtgereden. Kilometer nog. We zitten intussen in Reti en gaan stilaan naar de tweede passage over de kasseistrook van de Heide. Die verbindt Reti met Geelt en Aart en dat is een strook van zo'n 1800 meter. Dus zometeen krijgen deze leiders die strook voor de tweede keer voor de wielen. En dat is een keerpunt in die zin dat ze daarna opnieuw noordwaarts trekken naar Arendonk. Om dan, zoals gezegd, aan het plaatselijke rondje te beginnen. Plaatselijke ronde van bijna 12 kilometer. Aan de leiding zien we daar Cyril de Sal. En vorig jaar zagen we die onder andere ook in actie in de grote prijs. Rick van Looijen werd daar tweede in Herentals. Want ook Rick 2 die heeft een koers die zijn naam draagt hier in onze contreien, om het zo te noemen. Keizer van Herentals. Nog het startschot gaf voor de grote prijs. Rick van Looij gewonnen door Koen Vermeldvoort. De wedstrijd die ook live te zien was op RTV. Stijn Steels zien we daar in het wiel van Mark Cavendish zitten. En Steels die is afkomstig uit de Kempen, uit Westerlo. Want al enkele jaren aan de andere kant van Vlaanderen, om het zo te noemen. Maar Stijn Steels die rijdt vandaag ook zijn laatste koers in dienst van Quickstep Alpha Vinyl. En hij hoopt nog wel een verlengstuk aan zijn carrière te breien. Maar het is afwachten. Al moet je nooit wanhopen, Frank, want er zijn de voorbije jaren toch wel een aantal voorbeelden van mannen die in de winter nog zonder ploeg zaten en dan toch nog opgevist werden op de een of andere manier. Ik denk spontaan aan Guillaume van Kersbulk bijvoorbeeld. En die toch nog een heel mooi 2022 bijvoorbeeld heeft kunnen rijden met onder andere de Tour op zijn programma. Maar het weegt wel, neem ik aan. Als je in oktober inderdaad, in oktober of september nog niet weet of dat je het jaar erop een contract hebt, is dat wel, denk ik, wel heel vervelend als renner om je dan nog te blijven motiveren. Ik heb vorig jaar in veldtoertochten die ik deed aan de kust van Kersbol tegengekomen dat hij een veldtoertocht aan het doen was met een paar collega's. Dat hij toch wel bleef trainen en gemotiveerd was om toch te blijven rijden. Het fietsen was hem zeker nog niet beu. Hij is ook nog veel te jong trouwens. En toch nog opgevist worden. Ik vind dat toch chapeau. Want het is eigenlijk wel een renner die het waard is om in een World Tour ploeg te zitten. Omdat hij toch van heel onschatbare waarde is. De reden waarom dat hij weggegaan is bij Quickstep, denk ik, was, weet ik echt niet. Misschien dat ze daar meer naar het klimmerstype gingen zoeken, dat ze genoeg mannen hadden voor op kop te rijden. Dat heb ik me altijd afgevraagd. Maar toch, wat hij gedaan heeft dit jaar bij Alpecin, moet ik toch zeggen, dat is toch wel van onschatbare waarde geweest. Ik denk dat ze dat binnen de ploeg ook wel zullen beseffen, dat ze hem niet mogen laten gaan. Dat dit toch wel een man is die nog jaren kan meegaan in het peloton. In de rol waarin ze hem nu... Eigenlijk, het is geen winnaarstype, maar echt een knecht voor op kop te rijden om een ontsnapping die weg is bijvoorbeeld voor ze geen 5 minuten te laten pakken. Om dat een beetje binnen het schot te houden. En wie weet, ja, komt er daar ooit een keer dat hij een ontsnapping mee is. Dat hij, we hebben ooit in de Tour gezien dat hij alleen van in de start wegreed in een rit. En dat hij de hele dag voorop reed dat hij 5 kilometer voor het einde teruggepakt werd. Dus dat zijn dingen die we nooit meer vergeten natuurlijk van hem. Helaas heeft hij nu de Tour niet meer kunnen rijden.
Maar hopelijk komt dat nog eens terug. Guillaume van Kersbolk. Hier achteraan zitten we bij Wart van Hoof. In 2019 won hij de Omloop het Nieuwsblad voor belofte. En stapelde dit seizoen de ereplaatsen op. Werd onder andere 11e in de Antwerpport Epic. En dat is een wedstrijd die door dezelfde organisatie in het leven is geroepen als de organisatie van deze Memorial Rick van Steenbergen, de Kempen Classic. Wart van Hoof, 11e dus in die Antwerpport Epic. En Van Hoof die woont in Mol. Sport Vlaanderen Baloise trouwens met 7 renners aan de start. En 6 van de 7 renners die zoeken een andere orde op volgend jaar. Dus wat de ploeg die ze vandaag aan de start brengen betreft, is het een kleine leegloop. Wel, een leegloop kun je dat niet noemen. Top Zwart Vlaanderen is daarvoor gekend dat ze eigenlijk een opleidingsploeg zijn. En eigenlijk de bedoeling is dat ze renners klaarstomen om hogerop, een niveau hoger te gaan koersen. Waar ze wel misschien een beter maandloon gaan krijgen, beter goed gaan omringd zijn. Alhoewel bij Top Zwart Vlaanderen is ook picobellen alles in orde. Maar daar is het de vergoeding dat ze de renners krijgen bijna voor iedereen gelijk. Als ze natuurlijk meer gaan willen verdienen, dat is eigenlijk de bedoeling van die 6 man die nu verdwijnen. Die nu op een andere orde gaan opzoeken, dat is de bedoeling om meer centen te gaan verdienen, maar dat gaat er ook meer tegenover staan. Dus is niet altijd bij Top Zwart Vlaanderen zijn ze op dat gebied redelijk vrij om te koersen waar ze eigenlijk zin in hebben, te doen wat in de koerspad, wat dat opgedragen wordt, maar wat ze zelf willen. En dat is altijd mooi als je dat kunt doen als jong renner, een beetje je eigen ding doen in de koers. Het is natuurlijk altijd meegenomen, natuurlijk, dat daar staat tegenover dat je natuurlijk maar een basisloon krijgt. Dat is je leerschool die je betaalt. En de veronderstelling is van Topsport Vlaanderen dat je achter 2 jaar vertrekt naar een betere ploeg, zodanig dat Topsport Vlaanderen terug nieuwe jongens kan aanwerven om hetzelfde te doen. Intussen de kasseistrook van de Heide in Reti richting Geel ten Aard. En u ziet het, er ligt een gravelpad naast. Dus daar wordt gretig gebruik van gemaakt om de kasseien te vermijden. Deze strook is aangelegd rond 1909 en is beschermd sinds 2012. 1800 meter lang en 1740 van die meters die liggen op het grondgebied Reti. En de laatste 60, dan zitten we in Geel. Met name in Geel ten Aard. Ja, dat is een risico voor daar te rijden. Voor plat te rijden. Je hebt al gezien dat ze een paar keren putten hebben. Als je in het wiel zit, kun je dat onmogelijk zien. Maar als je weet, als je op de kassei rijdt, verlies je meters. Dan ga je toch grap kiezen om het risico te gaan opzoeken waar het beter bolt. En in de gravel, kijk hierop, in het peloton is het natuurlijk anders. Er zijn er altijd nog jongens die op de kassei gaan rijden omdat ze gewoon geen risico willen pakken om plat te rijden. En minder risico gaan pakken om plat te rijden. Natuurlijk in de gravel opzij is het bollet beter, maar heb je dan meer putten en een steentje, scherpe steentjes. Dus het is eigenlijk een keuze die je maakt om waar rijd ik. En dat is in Paris-Roubaix precies hetzelfde. Hè. Op het randje van de kassei loopt het altijd beter. Maar daar liggen de putten en de keien allemaal. En het midden van de stenen is het eigenlijk best. Maar dat bollet niet. Dus dan moet je veel harder duwen. Links zien we Roger Kloege voor Lotto Soudal. Rechts Ilio Keijsen die een heel pak achter zich heeft. Met daar onder andere Cavendish en Merlier natuurlijk. Merlier opgeschoven. Wil zich niet laten verrassen op deze strook. Ja, hoe meer dat je daarvan voor zit, hoe meer overzicht je kan hebben van het steentjes en putten en slechte stukken. Als je daar rond de 50ste zit, heb je dat stof. En dan nog een keer dat ze dichter bij elkaar gaan rijden, dat je minder een overzicht hebt van het wegdek. Kijk, Cavendish zit goed te loeren over de schouder van, of naast de schouder van Ilio Keijsen, waar de putten liggen, om ze toch zoveel mogelijk te ontwijken.
Radio Tour die meldt dat Bert van Lerbergen een probleem heeft. Dat is toch een van de belangrijke schakels in de sprinterstrein van Quickstep Alpha Vinyl. Ja, hij krijgt nog heel veel tijd om terug te keren natuurlijk, Bert van Lerbergen. In principe de laatste man voor Cavendish straks als we gaan sprinten. Ja, op dat moment zouden met die oortjes zouden eigenlijk Quickstep nu iets minder op kop moeten gaan rijden. Maar ik denk dat ze er niet gaan naar kijken, omdat ze nu net een technisch stuk voor de wielen krijgen met die kassei. Moeten ze blijven doortrekken. Dat een kopman, met name Cavendish, goed vooraan kan postvatten. Kijk, nu gaan ze toch een beetje inhouden. Kijk, Kersen zet zich recht. Die hebben ondertussen melding gekregen dat er een ploegmaat lek gereden is. Dus ze gaan iets minder gaan doorduwen, zodanig dat een ploegmaat vrij vlot kan terugkomen. Kijk, hij zit om te kijken, Nilio. Dat is allemaal de taak van een goede wegkapitein, hè. Om dat een beetje binnen de perken te houden. En ook een algemeen toedoen van de World Tour renners die toch, als ze zo'n stuk gekregen hebben in zo'n wedstrijd, het is geen Paris-Roubaix, dat ze toch even temporiseren voor jongens die pech gehad hebben om die terug te laten postvatten in het peloton. Dat eigenlijk die strook kassei geen scherper rechter is om de wedstrijd te laten door. Dat gedaan is eigenlijk. Dus laat iedereen terugkomen die pech gehad heeft en begint dan opnieuw tempo te rijden. Die 30 seconden dat ze terug gaan uitlopen, die kopgroep zal het nu ook niet maken. Maar dit is eigenlijk wel de bedoeling, dat hebben we ook gezien, dat ze direct na de stenen eigenlijk temporiseerden in het peloton. Ja, in Parijs-Roubaix doen ze dat niet. Dan komen ze over de stenen en trekken ze nog een keer goed door. Hoe meer dat eraf zijn, hoe liever dat ze het hebben. Dan moeten ze minder wringen naar het volgende stuk kassei. Maar hier is dat totaal anders. Er is ook mijn stuk kassei in, maar dat is een andere wedstrijd. Er is een beetje meer solidariteit. Ook de belangen zijn iets minder. Dus die kasseien hebben we gehad. En dan trekken we van Geel via Casterlee en Oud-Turnhout naar Arendonk. Ideale weersomstandigheden om te koersen vandaag. Ook weinig wind. Ja, het is echt een weertje om massasprinten. Ja. Controle van een paar ploegen, geen wind. Ze kunnen geen waaiers trekken. Dus de sprinters kunnen zich goed wegsteken de hele dag. Ze moeten geen rekening houden met zijwind of met andere weersomstandigheden. Slecht weer of regen. Valpartijen. Rechts keert daar Bert van Lerbergen terug. Ja, en nu zijn ze weer weg. Is het weer aan Iljo Keijsen. Dat is natuurlijk het voordeel van die oortjes. Hè? Dat je kunt communiceren met de spoorbestuurder. Als je daar op kop van het peloton zit rijden, het is een ploegmaat die pech heeft dat je dan eens zit door te trekken. Dat was vroeger niet het geval. Hè? Dat hebben we nog genoeg kritiek gelezen van het wereldkampioenschap waar de oortjes niet toegelaten werden. Dat er sommige renners niet wisten hoeveel dan er juist weg waren. Ja, dat was vroeger in onze tijd altijd zo. Je moest gewoon bij de zaak blijven. Dus voor te weten hoeveel dat er weg zijn, moet je van voorrijden. En als je dat niet doet, dan moet je het iemand vragen om te doen in je plaats. Die je komt alles mededelen. Maar dat is een totaal andere manier van koersen. En ja, dat zijn die renners niet gewoon natuurlijk. Als ze dan in één keer een wereldkampioenschap geen oortjes hebben en het gebeurt iets, een ontsnapping van 20 man, dan weten ze bij God niet wie de trommel in zit. Dat is natuurlijk een vernieuwing die in het peloton gekomen is, waar de UCI eigenlijk toch het wereldkampioenschap een uitzondering maakt om die oortjes niet toe te laten. Die ene rit, die ene koers. En dat is eigenlijk wel niet meer van deze tijd, vind ik. Ja. Dat is eigenlijk, ik vind dat
Als je dat toelaat in alle wedstrijden, die gewoonte zit daarin van daarop te rekenen, op die oortjes. Als je dan dat wegneemt, ja, dan valt je echt in een gat. Hè. Dan moet je weer gaan omscholen naar 20 jaar terug of 10 jaar terug. En dat is natuurlijk niet makkelijk. En dan krijg je natuurlijk kritiek van grote renners, onder andere Van Aert, die er toch wat kritiek op had. Terecht trouwens. Controle in het peloton door 3 ploegen, dat haalden we al aan. Quickstep, Alpha Vinyl, Alpes in de Koenig en Team Bike Exchange, Jayco. En voor die laatste ploeg hebben ze hier Dylan Groenewegen meegebracht om straks zijn kans te wagen in de sprint. We gaan eens luisteren naar wat de Nederlander te vertellen had bij Thibaut Timmermans daar straks aan de start. Ja, nee, zeker. Het gaat goed. Ja, zeker op het einde van het seizoen. En ja, ook met het puntensysteem was het gewoon belangrijk dat we zeker waren van de punten. Ja, dat hebben we wel redelijk goed gedaan. Maar het zou mooi zijn als we nog een overwinning kunnen pakken. Ja. Heeft dat de druk wel weggehaald? Ja, wel zeker. Ik lieg er niks om als ik niet zeg dat de punten echt wel belangrijk waren. Dus af en toe was dan een gelijkspelletje. Een tweede en derde plek was dan ook genoeg. Maar een overwinning afsluiten, dat zou wel lekker zijn, ja. Jullie staan vandaag met een sterke ploeg aan de start. Is het de bedoeling om de wedstrijd te controleren? Wel met 2 man minder, dus dat is wel in ons nadeel. Maar wel echt met een sterke ploeg. Het geldt voor iedereen dat iedereen wel een beetje moe is. Maar het is lekker weer en we gaan er gewoon een mooie koers van proberen te maken. Ik weet niet dat je het weet, maar er liggen 2 kasseistroken in. 1 irritante. Denk je dat die iets gaat uitmaken in het wedstrijdverloop? Ja, de ene ligt al vrij vroeg. Het kan natuurlijk wel verschil maken voor de vlucht. Maar ik denk normaal gesproken dat geen hele grote rol gaat spelen. Het weer zit wel redelijk mee. Dus ja, ik denk dat iedereen er wel hard overheen kan fietsen. Dus dat zal het verschil niet maken, denk ik. Dank u wel en heel veel succes. Yo. Puntenaantal betreft. En zij zijn wel bij de gelukkigen, om het zo te noemen. Zij hebben de schifting voor de World Tour wel overleefd, in tegenstelling tot Lotto Soudal. Dus Bike Exchange komt als een van de overwinnaars uit die degradatiestrijd die de voorbije maanden toch een groot deel van het peloton beheerst heeft. En Groenewegen dus met heel wat ereplaatsen mee voor punten gezorgd. Zijn laatste overwinning dateert van in de Arctic Race of Norway. Dan zaten we bijna half augustus. Dus ik kan me inbeelden dat een man als Groenewegen met zijn capaciteiten vandaag in schoonheid wil afsluiten. Een man die ook een rit in de Tour won. De 3e rit in Denemarken zaten ze toen nog. Dat was een prooi voor Dylan Groenewegen. En intrinsiek, Frank, is hij ook wel de snelste sprinter aan de start vandaag. Ja, intrinsiek. Kevin is in zijn goede tijd niet natuurlijk. Maar intrinsiek is inderdaad is er heel van de snelste mannen nu die hier aanwezig zijn vandaag. Alhoewel, Tim Merlier is ook wel heel snel, maar die moet wel perfect gebracht worden. Tim Merlier is voor mij een ander type sprinter. Tim Merlier geeft hem ruimte, geeft hem plaats en komt er weinig nog over. Alhoewel, in het Europees kampioenschap had hij plaats en kon hij sprinten. En is hij nog geremonteerd geweest in de laatste 25 meter trouwens. Het is eigenlijk wel, zoals gezegd, voor mij de snelste. Natuurlijk, we weten niet hoe zijn conditie nu op dit moment nog is. Hij zei daarnet in het interview dat hij een beetje moe was. Dus ik weet niet of hij nog fris aan die eindspunt gaat kunnen beginnen. Maar dat geldt denk ik voor Tim Merlier en Mark Cavendish zeker ook. Dat ze ook al een half seizoen toch altijd moeten klaar zijn voor een massasprint mee te sprinten en het tot een goed einde te brengen. Dus het is ook niet makkelijk om als sprinter altijd goed te zijn op het goede moment het hele jaar door. Want tenslotte, die mannen zitten toch al rittenwedstrijdjes te rijden in het begin van het jaar, in februari. Dat ze toch ook proberen een ritje te winnen. Het is allemaal makkelijk gezegd. Je bent sprinter, maar je moet altijd nog goed fris zitten voordat die sprint begint. En daarvoor moet je toch als sprinter conditie hebben. Dus die conditie onderhouden is zeer belangrijk. En dat moet je toch een half seizoen volhouden. Dat is misschien wel, zoals de Groenewegen er net zei, toch misschien bij sommigen wel ietske te veel aan het worden nu. Dat ze toch niet 100% niet meer zijn. Natuurlijk, als het niveau van de sprinters minder is, kunnen ze nog winnen, die mannen. Hè. Maar natuurlijk met Merlier en Cavendish naast u, dan mag je geen steek laten vallen natuurlijk.
Dylan Groenewegen, 29 is hij intussen. En hij kwam eerder deze week ook al aan de start van een sprinterswedstrijd, de Münsterland Giro in Duitsland. En daar werd hij pas zevende. In het gezelschap van Fabio Jacobsen en Sam Bennett werd hij en iedereen daar trouwens geklopt door Olaf Kooi. En dat is toch ook een van de nieuwe sprintsensaties bij onze Noorderburen. 12 zegens al. Wij hebben hier de Lee, daar hebben ze Olaf Kooi. Dus ook mannen als Groenewegen, die gevestigde waarden zijn, moeten rekening beginnen houden met die jonkies. Van die opkomende jonge mannen, natuurlijk. Ja, die zetten dat verstand op nul in de sprint en die kruipen over door een gaatje waar eigenlijk geen plaats is. En dat is ten koste van de risico's. En in Groenewegen zijn geval, hij kan er zeker niet meer met risico's gaan sprinten, want met zijn verleden gaat dat niet meer. Dus hij moet dan uit de weg gaan, is dan ingesloten, zit dan in een slechte positie. Ja, dan is hij natuurlijk geklopt, hè, want in een sprint is trap gebeurd. Hè. Ene keer aan uw rem komen en is voldoende om gewoon 10 plaatsen te verliezen. Hè. Dus vroeger zal Groenewegen dan nooit tegenkomen, maar nu denk ik dat hij toch wel iets rapper naar de rem grijpt. Door het verleden dat hij heeft, toch niet iets te misdoen. En dat kost natuurlijk, dat kost overwinningen, zo simpel is het. En die Olaf Kooi, dat zijn jonge mannen. De Lee, dat zijn jonge mannen. Die kijken dan niet, die sprinten gaan. En ja, alles lukt van die gasten. Hè, ja. Natuurlijk, als ze bij het hogere niveau komen, de basissnelheid naar de streep toe. Als je De Lee in de massasprint in een tour zet, dan gaat hij natuurlijk uit een andere positie moeten komen voor te beginnen sprinten. Buiten als hij nu kan vertrekken. Dus dat kan toch goed zijn dat hij daar 10e, 12e positie is. We hebben het dikwijls gezien van Tim Merlier ook. Dat hij gewoon uit de verloren positie nog moet beginnen. Ja, dan is het verloren, hè. Als sprinter. Ja. Waarom? Omdat er daar al zoveel sprinters zitten. Die weten waar dat je moet zitten in de sprint. Dat is natuurlijk het gevaar dat je dan in Groenewegen... Natuurlijk dat verleden tegen... Dat hij dat tegengekomen heeft en hij wil het absoluut niet meer tegenkomen, zoiets. En dan gaat je natuurlijk iets sneller naar de rem grijpen. Dat is iets dat logisch is. Sport Vlaanderen Baloise, die hebben een mannetje in de vlucht van de dag. Met daarbovenop nog eens een streekrenner. Maar er staan nog mannen uit de streek aan de start in dienst van de ploeg van Walter Plankaert. En dat is Kenneth van Rooij. Ook hij werd hier aan het startpodium aan het Sint Clara College in Arendonk geïnterviewd daar straks. Het najaar opzitten. Ik ben er zeker van dat je daar vandaag een vervolg aan gaat rijden. Ja, inderdaad. Ik heb een supergoed najaar gereden. Het begin is wat in mineur eigenlijk gestart. Twee keer COVID gehad, sleutelbeenbreuk in Roubaix. Maar de laatste weken, maanden eigenlijk toch wel toch echt sterk aan het rijden. Je verlaat topsport. Veronderstel ik dat je nog een afscheidscadeau wil geven? Ja, zeker en vast. Ik heb nog 2 kansen om een mooi afscheid te geven. Maar we zullen zien. Allee, we doen ons best. Waarom de keuze voor Bingo? Ja, een beetje dubbel. Ze hebben een zeer ambitieuze doelstellingen voor binnen 2 jaar een grote rondetrein. Dus daar werd ik wel enorm door geprikkeld. Je staat met een aantal snelle mannen aan de start. Wie mag zich kopman noemen vandaag? Ja, vandaag het is een koers waar 9 van de 10 op een massasprint gaat komen. Dan zitten we met Arnen en Sascha. Die we zeker kunnen uitspelen hier. Maar de koers is 176 kilometer, dus we kunnen zien wat we onderweg nog kunnen doen. Dank u wel en heel veel succes. Kenneth van Rooij die verwees naar Arne Marit en Sascha Weemaas. Mannen met de snelle benen bij Sport Vlaanderen Baloise. Een kaart zal waarschijnlijk straks getrokken worden. Terwijl we daar toch een breuk in het peloton zagen. Ja. Wat volk dat achterop is geraakt. Maar misschien... Algemene stop voor plaspauze. Ik kan me niet voorstellen dat het door de wind komt. En ook niet door de demarages, want ze rijden gewoon tempo op de kop. Ik zie ook dat het daar bevoorrading is. Dus het zou me sterk verwonderen dat het eigenlijk van die kunnen is dat die breuk ontstaan is. Dat het gewoon een kwestie is dat ze aan het terugkomen zijn na een plaspauze.
Het is toch redelijk ver. We krijgen de informatie dat er een val aan de basis zou liggen van die scheur in het peloton. En daar links zou het moeten gebeuren. Ja, bij het uitkomen van die bocht zien we daar nog net iemand van Sport Vlaanderen Balwaze tegen de grond gaan. Ze zaten daar wat gegroepeerd, de mannen van Walter Plankaert, met onder andere ook Kenneth van Rooij. En hopelijk kan die man zijn weg verder zetten. Het was op de rand van het beeld, maar we zagen nog net iemand neergaan. En vandaar dus die breuk in het peloton. Ja, dat was dus een valpartij in plaats van een algemene plaspauze. Maar het was niet door onkunde van renners die niet moeten lossen of zo, want het tempo lag veel te laag. Dus zicht op de streep in Arendonk. En we gaan nog eens een interview laten passeren. De winnaar van de grote prijs, Rick van Looy. Op half september was dat in Herentals. Die is hier ook aan de start verschenen in Arendonk. Koen Vermeldvoort. Koen, jij won een aantal weken geleden de grote prijs Rick van Looy. Deze strik ligt jou wel, hè? Dat denk ik wel, ja. Ja, dat is natuurlijk wel een heel andere type wedstrijd, ander niveau. Maar ja, ik denk dat dit wel een regio is waar ik graag koers, ja. Veel meer grote ploegen aan de start vandaag. Hoe moeilijk is het om als kleine ploeg daar tegen op te botsen? Nou, ik denk dat alles mogelijk is, maar het maakt het allemaal wel wat lastiger, ja. Alleen, het voordeel is denk ik, veel grote ploegen hier zijn volgens mij niet helemaal compleet. Daarnaast is het niet zo'n heel groot peloton, dus ik denk dat het wel kansen biedt vandaag. In de vorige editie zat je mee in de vlucht. Denk je daar vandaag terug aan? Nou ja, dat was een beetje een rare editie. Toen reden we een beetje eigenlijk soort van op de kant met een waaier weg. En dat was een relatief kleine groep, waarvan ik heel lang dacht van dit gaat nooit slagen. Maar ja, de mannen van destijds Corendon hadden er zin in. Helaas had ik toen een hele slechte dag door de dag ervoor in de Taxpro het meeste kruid al te hebben verschoten. Dus dat moest ik in de finale bekopen. Normaal zal ik vandaag niet snel in de vlucht gaan, nee, en gewoon wachten op de sprint. Dankjewel en heel veel succes. Dankjewel. 14 keer, Frank, kon Koen Vermeldvoort dit seizoen zijn armen al in de lucht steken. 14 keer, waaronder 8 UCI-zegens. Die andere 6 zijn plaatselijke wedstrijden in Nederland. Om maar te zeggen, Vermeldvoort is een veteraan van 34, maar nog altijd een veelwinnaar. Ja, blijkbaar. Ik hoorde zijn uitleg daar. Ja, het is... Ik persoonlijk ken hem niet, maar blijkbaar als jij zegt dat hij al zoveel wedstrijden wint, dan zal hij natuurlijk tegen mannen als Merlier en Groenewegen en Cavendish zal het wel niet makkelijk zijn om daar zich een positie. Dat is altijd een beetje ook het ding dat ze die World Tour ploegen met die continentale ploegen, als ze naar de massasprint gaan, krijgen die mannen geen ruimte om daartussen te komen. Die worden gewoon weggeduwd van die World Tour renners. Kom er hij, wat kom er jij hier doen? Kom hier weg. Wij zijn de man hier. En dat is moeilijk dan om als continentale sprinter, zoals de jongen van daarnet, om u te plaatsen, om u een goede uitgangspositie te verwerven voor te kunnen beginnen sprinten. Wat is eigenlijk het belangrijkste? Dus dat is niet makkelijk. Altijd die wedijver tussen die continentale en die World Tour renners, als die samen rijden, die gunnen eigenlijk die World Tour renners die mannen geen plek. En ja, conclusie, het moet op een andere manier. Het moet op een andere manier, ja. In een ontsnapping, wegrijden, dat ze eigenlijk te laat komen en dan we sprinten, ja, dat wel. Maar in een zuivere massasprint, met die sprinters die er nu zijn, gaan die gasten zich nooit een plaats kunnen verwerven daartussen. Dat gaat niet. In de grote prijs Rick van Looy was het ook... Vanuit de vlucht dat Vermeldvoort wist te winnen, terwijl we daar de opgave gemeld krijgen van Dimitri Pijskens van Bingol, Paul Sauzen, Wallonie, Brussel. En ik kom nog even terug op wat Kenneth van Rooij vertelde in zijn interview, want hij gaat naar die Waalse ploeg. En die hebben dus de ambitie om op termijn een grote ronde te rijden. Het is een ploeg van het pro-continentale niveau. Bingol, Wallonie, Brussel. Bingol Pauls zou ze, moet ik zeggen. Ja, en dat is een stevige ambitie toch, want er zijn niet al te veel
pro-continentale ploegen die een kans krijgen in een grote ronde. Als we dat bekijken naar de voorbije jaren, het zijn ook vaak pro-continentale ploegen uit de landen waar de ronde wordt georganiseerd. Ja, natuurlijk, ja. Franse, Italiaanse en Spaanse ploegen. Dat is ja, de dingen dat ze eigenlijk van rooien met, vind ik, een beetje met een kluitje nitriet hebben gestuurd. Want zo simpel is dat niet. Als continentale buitenlandse ploeg in een grote ronde mogen meedoen, dat is echt wel niet simpel. Of ze moeten in één keer een hoop geld van sponsors bijkrijgen, like Wanty Goubert, dat ze Intermarché, dat ze daar in één keer een statuut kunnen kopen eigenlijk om World Tour te zijn. Maar dat zie ik nog niet direct gebeuren. Dan moet je echt wel heel veel geld in spenderen. Dus ja, wat Van Rooij zegt en dat ze hem dan wijs maken, dat is natuurlijk mooi. Het is te hopen dat het waar is, maar ik kan me daar echt niet zo voorstellen dat je als continentale ploeg een wildcard gaat krijgen om de Ronde van Spanje of Italië of Frankrijk te doen. Je haalde het aan van Intermarché, Wanty Goubert. Die hebben indertijd de fusie aangegaan met CCC om World Tour te worden. Voordien hadden die wel een aantal keren een wildcard gekregen voor de Tour. Maar die relatie tussen... We hebben er net over hem gehad. Die rijdt er toen een fantastische met Tour. Guillaume van Kersbult. Met Guillaume van Kersbult, ja. Maar er is natuurlijk ook een soort van historische relatie tussen Binche en een aantal Waalse steden met ASO, met de organisatie van de Ronde van Frankrijk. En in die zin had Intermarché Wanty Goubert wel meer mogelijkheden om een wildcard te krijgen. Wat er erachter zit bij Bingo, om te zeggen, binnen 2 jaar gaan we een grote ronde rijden. Dat is natuurlijk om renners te lokken, zeker. Maar ik zie niet direct in dat ze daar binnen 2 jaar in een van die 3 grote rondes gaan aan de start staan. Het wordt steeds moeilijker om daarin te geraken. Dus als je ziet wat Lotto gaat er ook moeten een wildcard rekenen om te kunnen meedoen. Dus. Voor de volledigheid, Frank, Guillaume van Kersbulk die gaat ook naar die ploeg, hè? Naar Bingo Powell zelfs. Ja? Ja. Ik dacht dat hij echt ging blijven bij Alpecin. Het werk die hij daar verrichtte dit jaar. Dus hij verlaat de ploeg met een stevige Kempense verankering. De ploeg van de gebroeders Roodhoofd uit Morkhoven, Alpecin de Koning. En van Kersbulk die gaat in dienst van Bingo Powell zou ze rijden volgend jaar. 70 kilometer nog steeds hetzelfde beeld met de vlucht van de dag. Bart van Hoofd die nog in beeld schuift en aansluit. Sébastien Grignard is de man van Lotto Soudal daar vooraan. We hebben nog een interview klaarstaan met een ploeggenoot van Grignard, met Cédric Beulens. Cédric, ook voor jou vandaag de laatste van het seizoen tegen een aantal sterke mannen. Maar jouw vorm gezien gaat er wel een mooi resultaat in zitten. Ja, dat hoop ik. Ik denk ik wil op een mooie manier afsluiten. Ik ben wel tevreden met mijn seizoen. Eerste jaar bij Lotto Soudal. Ik ben eigenlijk wel content hoe dat verlopen is. En als we dan vandaag nog een mooie einde kunnen maken, dan is mijn jaar meer als geslaagd. En we rijden hier in jouw streek. Dat moet toch extra speciaal zijn? Ja, het is altijd plezant, hè, om dicht bij huis te koersen. Het zijn bekende wegen. En ik denk dat is altijd een extra motivatie. Kelp is er vandaag niet bij, dus ik veronderstel dat jij jouw kopman mag kronen vandaag. Ja, jammer dat Caleb ziek heeft afgebeld, maar ik denk als we de koers hard kunnen maken en ik heb mijn vorm wel afgelopen wedstrijden bewezen, hoop ik voor een mooie uitslag te rijden vandaag. En jij verwacht ook gewoon zoals iedereen een massasprint? Ja, toch niet helemaal. Ik hoop dat de koers wel iets harder wordt gemaakt, want tegen de echte sprinters is het moeilijk voor mezelf om dat op te nemen, maar ik probeer het beste uit dan en desnoods wat ervaring op te doen. Dank je wel en heel veel succes. Dank je wel. Cédric Beulens, inderdaad, niet traag als het op sprinten aankomt, maar tegen die echte top, en dat weet hij zelf ook wel, wordt het lastig. Caleb Ewan was initieel voorzien, ook voor deze wedstrijd, maar
gaf ziek verstek. Ook eerder deze week stond hij erop voor de Münsterland Giro. Ook daar niet aan de start verschenen wegens ziekte. Wat er precies met Caleb Ewan aan de hand is, daar hebben we het gissen naar. Ja, het is niet zijn jaar dit jaar in ieder geval. Als we zien in de Tour wat hij daar afgezien heeft. En eigenlijk heeft hij daar geen rit gewonnen. Dus ja, dan mocht hij niet mee naar het wereldkampioenschap ook van zijn land. Werd er niet geselecteerd. Dat was eigenlijk nog een domper erbij. Dus ja, heeft eigenlijk wel van die jaren een minder jaar gehad. Minder jaar, maar daarvoor niet minder. Die zal niet minder sprinten komend jaar. Als die een beetje, het moet gewoon voor een sprinter is 85% in je hoofd. En een keer dat je zo wat overwinningen kunt halen tegen goede sprinters, dat je je zelfvertrouwen terug hebt, dan ben je echt wel terug weg. Maar, moet eerlijk zeggen, hij heeft wel de lead-outs gemist dit jaar. In eerste instantie Jasper de Buist. Jasper de Buist en Kloege, dat waren eigenlijk zijn twee beste lead-outs. Die samen in een goede doen, dan was het eigenlijk Caleb Ewan, de oude Caleb Ewan. Maar als je daar vanuit een positie moet komen, als alle andere sprinters daar gebracht worden, tot op 400 meter van de streep, en jij moet er je weg zoeken in de wind, ja, dan mag je zijn wie je wil. Je kan nooit meer sprinten op 100% kracht. Dan ben je altijd ten helft van je krachten kwijt om alleen je positie te kiezen. Dus dat is een beetje gebeurd dit jaar. Op de goede, in de wedstrijden waar hij goed was, waren zijn lead-outs niet. Dus hij moest het zelf gaan klaren. En ja, dat is de tijd van vandaag niet meer te doen. Je moet gebracht worden. Je kan niet meer als sprinter er gaan tussenrijden en toch winnen. We hebben dat ook gezien aan Tim Merlier, dat hij een paar keer te vroeg alleen zat, dat hij zijn weg moest zoeken en zelf er gaan tussenrijden om nog in een goede positie te beginnen sprinten. En dat hij dan geklopt was. De vijfde, de zesde, de derde. We zitten intussen in Oud Turnhout. En het verschil met deze zeven leiders is minder dan een minuut. Dat verschil is op vrij korte tijd gehalveerd. Met hier Kringjaar voor Lotto Soudal. Lotto Soudal dus vanaf volgend jaar pro-continentaal. Denk jij, Frank, dat het op zijn minst niet in het hoofd van Caleb Ewan speelt om door die degradatie toch naar een andere ploeg te gaan? Mag dat? Dat is mijn vraag aan u. Dat mag. Dus als je nog een contract hebt en je ploeg valt uit de world ranking, ben je vrij? Ja. Er wordt weinig gebruik van gemaakt, maar het mag. Ja. Maar waar moet dat naartoe, hè? De meeste ploegen zitten ook vol voor volgend jaar. Ja, dat is het. Ja. Het is oktober. En Caleb Ewan is ook niet de goedkoopste vogel in die rondrijd. Dus voor daar nog budget voor vrij te maken. En de gepaste lead-outs, want Caleb Ewan zal waarschijnlijk niet zonder de Buist en Kloege willen komen. Dus ik denk dat het beste is dat hij blijft. Ik denk dat dat het beste gaat zijn. En op die manier zijn weg terugvindt. In misschien niet de Ronde van Frankrijk, maar Ronde van Italië misschien. Dan gaan ze waarschijnlijk toch een wildcard voor krijgen. Dan gaan ze Lotto toch niet thuis laten. Dat bestaat toch niet. Want dat is wel een troef voor Lotto in verband met die wildcard natuurlijk. Natuurlijk. Als je Caleb Ewan hebt, als je Arnaud Delis hebt. En in Italië willen ze die mannen aan de start. Ja, dan is een wildcard sneller versierd voor de Giro. Inderdaad. Maar Caleb Ewan is een grotere naam internationaal dan Delis. Delis heeft nog alles te bewijzen. Internationaal, Caleb Ewan heeft ritten in de Tour, ritten in de Giro gewonnen. Ja, die kennen ze in ieder land. Als die in de ploeg, als je daarmee afkomt als visitekaartje voor te mogen meedoen, ja, dan inderdaad, dan heb je veel meer kans om een wildcard te krijgen buiten als Caleb Ewan daar zou weggaan. Dan zou het wel heel moeilijk worden voor Lotto. Een sprinter hier wel aanwezig, Tim Merlier, daar in de tricolore, Frank, die verhuist. Na dit jaar van Alpecin de Koenig naar wat volgend jaar Soudal Quickstep gaat heten. Wat verwacht je daarvan? Van ja, dat is niet makkelijk. Daar heb ik me al vragen bij gesteld met Fabio Jacobsen. Als je ziet hoe dat hij geremonteerd werd, Merlier. Merlier is een dertiger aan het worden. Volgend jaar is hij 30. Jacobsen is 25. Gaat hij niet... Natuurlijk, ze hebben een uitgebreid programma bij Quickstep. Dus ze kunnen hem op verschillende... Maar ik denk
denk zelf dat zowel Jacobsen als Tim Merlier toch altijd nog graag de Tour zouden willen rijden. En dan zal het moeilijk zijn. Dan zal er keuzes moeten gemaakt worden. En ja, ik denk samen dat gaat niet lukken. Dat volgens mij gaat dat niet lukken. Dan moet Merlier zeggen, ik trek de sprint aan. Want Jacobsen gaat nooit zijn status als topsprinter afgeven. Dus dat zal ook Patrick Lefevre niet willen, denk ik. Voornamelijk dat Jacobsen daar reeds zoveel jaren bij Quickstep is en dat Merlier erbij komt. Dus dat is al een reden om Merlier zeker als lead-out te gaan gebruiken in functie van Jacobsen, dan als zuivere sprinter te gaan uitspelen. Natuurlijk als ze op twee fronten gaan koersen, ronde van Italië of ronde van Frankrijk of ronde van Spanje, ja, dan heb je keuze natuurlijk. Kan je één sprinter daar en een ander sprinter daar uitspelen. Dan is er geen enkel probleem voor Merlier. Maar ik denk als ze samen in een ronde gaan zitten, en met name de ronde van Frankrijk, dan wordt het wel een probleem. Dan moet er zich één van de twee opofferen. En op papier ga je naar de Tour met Jacobsen, als die in orde is, uiteraard. Ja, tuurlijk. Dat is altijd... Hij heeft nu dit jaar bewezen dat hij het kan winnen in de Tour en dat hij de Tour uitrijdt op wel soms heel moeilijke manier. Maar dat geldt voor Tim Merlier ook. Hè. Die heeft ook geen overschot om een grote ronde tot een goed einde te brengen. Dat heeft hij al getoond in het verleden. Dus voor beide renners geldt eigenlijk dezelfde regel. Hè. Dus op dat gebied moet je... Je kunt niet zeggen, Jasper Philipsen, ja, die rijdt altijd met zijn vingers in de neus iedere ronde uit. En die kan zelfs nog op de Champs-Élysées winnen als het moet. Waarom? Omdat hij zodanig fris is nog, dat hij op het gemakske over die kools geraakt is, dat hij hem niet moet forceren om binnen de tijdscontrole binnen te komen, heeft hij gewoon nog overschot de laatste week. Maar Jasper Philipsen is Jasper Philipsen. Dan kun je geen Fabio Jacobsen en Tim Merlier meer vergelijken. Dat zijn totaal andere type renners. De man daar achter Wart van Hoof in de kopgroep is Cyril de Sal. We hadden al aan dat hij vorig jaar onder andere tweede werd in de grote prijs Rick van Looy. Maar daar zit nog een verhaaltje achter. Dat is een kleinzoon van Benoni Beheit. Voormalig wereldkampioen. De wereldkampioen van Ronse in 63. Benoni Beheit. De wat oudere wielerliefhebbers kennen dat verhaal ongetwijfeld nog. Het verraad van Ronse. Maar dus Cyril de Sal is een kleinzoon van Benoni Beheit. En de Sal die had vorig jaar in Gullegem-Koersen een klein probleem. Hij was op pad met twee renners van Quickstep. Pieter Serie en toen nog stagiair Stan van Tricht. En er was, omdat het een kermiskoers was, afgesproken van ja, dit moet een overwinning voor Pieter Serie worden. Zo gezegd, zo gedaan. Maar plots lag daar die streep en kon Cyril de Sal zich toch niet inhouden om te gaan sprinten. En leek hij ook de overwinning te gaan pakken. Werd dan in extremis nog geremonteerd door Stan van Tricht. En ja... Achteraf is er dan toch wel wat getelefoneerd naar Patrick Lefevre om de jeugdigheid van Cyril de Sal een beetje te vergoelijken. Om daar wat excuses voor aan te brengen bij de grote baas van Quickstep. Klein verhaaltje over Cyril de Sal in Gullegem-Koersen vorig jaar. Pas straf. Ja, dat is altijd zo. Hè. De afspraken, ik hoor het allemaal graag zeggen, oh, het is verkocht en heeft betaald. En, maar dat is niet waar. Als een coureur die spandoek ze jangen. Hè. Hij mag nog pieren dood zitten. Echt, hij gaat ervoor. Hè. Ik weet het bij ondervinding. Ik ben ook nog zo geweest dat ik eigenlijk de afspraak flikte. Omdat ik gewoon dat spandoek en die roem van die overwinning naar mij toe te krijgen. Dus, en dat is nog altijd zo. Koers op dat gebied, ik ben hier al 30 jaar gestopt. Maar koers is op dat gebied nog geen centiem veranderd. Als een coureur het spandoek zou jangen, dan vergeet hij alles.
Heb jij, Frank, ook niet de groene trui gepakt door je niet tuurlijk altijd aan afspraken te houden? Ja. Dat is natuurlijk een ander niveau van kermiskoers. Hè. Maar dat is ook zoiets. Ik heb het ook gedaan. Ja. Dat is... ik had toen 18 dagen die groene trui gedragen en ik verlies hem de voorlaatste dag aan Kelly. Die daar de tweede rijdt en een tijdrit en die daar een hoop punten pakt. En dan was eigenlijk de laatste rit, de Champs-Élysées, eigenlijk de beslissing voor die groene trui. En ik had al 3 ritten gewonnen dat jaar, in de Tour. En dan komt daar ene bij u vragen, blijf in mijn wiel zitten in de sprint. Dan heb ik de groene trui, want mijn sponsor heeft eigenlijk nog geen ene rit gewonnen. We hebben met de ploeg nog niks gewonnen. Het minst dat we kunnen meepakken naar huis is in de groene trui. Dan hebben we met de ploeg toch iets gewonnen. Oké, dat is zijn rekening, maar dat maakt mijn rekening niet natuurlijk. Dus in eerste instantie beloofde hij mij zoveel geld dat op die moment, in de jaren 80, dan kocht je gewoon een huis mee. En ik zei ja. Maar ja, dat was 8 ronden op de Champs-Élysées. En ik begon na te denken. Terwijl we die rondjes aan het rijden waren op de Champs-Élysées, iedereen kent die rondjes, begon ik te denken. Ik zei ja, dat is wel mooi geld, maar ja, ik moet dat wel delen met mijn ploegmaats. Want de jongens hadden 3 weken eigenlijk voor mij gewerkt. Dus ik begon dat te delen door... We waren toen nog met 6 man in koers. Ik ging bij Fons de Wolf en ik zei... Fons de Wolf, ploegmaat toen van mij, die zei toen... Ah, dat is allemaal mooi, zegt hij. Mooi geld, ja, dat is goed verdiend. Maar Frank, hoeveel keer schikte jij nou de groene trui te winnen? In uw leven, in uw carrière. En ik wist wat ik er moeten voor doen heb... om die groene trui tot een goed einde te brengen. Het was nog niet tot een goed einde, maar om hem 18 dagen te verdedigen. Dan zei ik, jongens, wat ga ik je nu uit mijn handen geven? Dat bestaat toch niet dat ik dat ga doen? En toen heb ik mijn knop omgedraaid. En ja, ik heb hem geflikt. Ik heb hem gewoon voorbij gesprint. Ik was goed. Ik kon hem de baas in de sprint. Maar hij was beter klimmer. Hij was beter tijdrijder. Hij was een complete renner. Ja, Kelly heeft natuurlijk een palmares die 10 keer zo lang is als de mijne. Dus ik heb hem geflikt. Ja. Ik heb hem echt op dat moment, dat spandoek hangt daar weer. En dat verhaal dat je daarnet vertelt van de Sal, dan, dat geldt voor mij ook. Dat is iets groter. Dat is een groene trui in een Tour. Maar ik deed het ook. Dus op dat gebied is de koers nog in een centiem veranderd. Hè. We mogen afspraken maken en we gaan een wederdienst doen. Ik heb het ook allemaal meegemaakt. Laat mij de rit winnen. Wij gaan morgen niet meer meesprinten voor de groene trui. Dat was toen met Van der Aarde. Kijk, laat mij hier de rit winnen. In Montpellier of weet ik niet waar. Blijf in het wiel. Ik win de rit. En wij sprinten niet meer mee voor die punten. Oké, hij wint daar de rit. Sanderdaags de eerste sprint voor dagste plaats. Wie komt er mee kloppen? Erik van der Aarde. Om maar te zeggen, hè. Dus jongens, het hangt er aan elkaar van vast. Hoe lang heeft Kelly niet meer gesproken? Twee jaar heb ik geen goede dag of geen avond meer gehad van hem. Hij was kwaad, was terecht. Ik voelde mij ook schuldig, omdat ik ben niet zo qua afspraken. Ik probeerde altijd na te komen, maar dat was even erover. Daar heb ik even... Want als ik dan ga zeggen tegen hem, ik ga het niet doen... Ja, dan is het wel een ander verhaal. Hè. Dan moet ik hem wel... Dan komt hij mij kwakken in de bocht. Hè. Nu blijft hij van mij en zegt hij, ja, stay in mijn wiel. Ja, oké, ik zal inderdaad in de wiel blijven. Dus dat was weer een concurrent minder. Die kwam duwen met zijn ellebogen tegen mij in de sprint. Dus ja, ik heb niks gezegd natuurlijk. Maar zulke verhalen, dat komt... Ja, ik zeg dat nu, ik vertel dat nu, maar dat komt nog altijd dagelijks voor. Hè. Daar ben ik zeker van. Hè. Ondanks dat wielrennen zo gemoderniseerd en veranderd is. Ja, er zijn genoeg voorbeelden van ontsnappingen waarin overeengekomen wordt. Jij mag de punten voor het bergklassement en ik de rit of omgekeerd. Ja. Hè? Dat is nog wel schering en inslag in het wielrennen. 57 kilometer nog, dames en heren. We zitten op een tiental kilometer van de tweede doortocht aan de finish in Arendonk. En dan komen we aan de plaatselijke rondjes. Team Arkea Samsic is ook aan de start verschenen met onder andere Christophe Noppe en Benjamin de Klerk. De Klerk die eerder deze week nog een koers wist te winnen. Maar de Brit Dan McClay, dat is
de man met de snelle benen bij team Arkea Samsic. Ook hij sprak met Thibaut Timmermans daar straks aan de start. An important race to secure the spot in the top 18 and the World Tour. Does that add the pressure on the team? I don't know exactly the situation, but I think unless something drastic happens, then normally it should be okay. I don't feel too much pressure because I can't do much about my legs, which are not too good at the moment. So time's run out for that. So we'll just try and we'll see what happens in the race. It's no pressure, last race of the season. I don't have any stress. You guys have a strong team today, but is it good enough to compete against the top sprinters? Yeah, I mean, I think that's a bit the question how I am, which I'm not. I think if the race is hard, I will be not in a good way. But yeah, maybe if we come to the finish and it's quite easy day, then something is possible. Who's going to be the sprinter today? Is there already a game plan? Yeah, I think if I get to the finish and I'm okay, then I will sprint. Otherwise, maybe with Christoph and the other guys, maybe we'll take their opportunity in a finish circuit if like the race opens up a little bit. Thank you, and hopefully the legs get better. Yeah, I hope so too. Een heel eerlijke Daniel McClay bij Thibaut Timmermans. En er zijn er nog wel wat gepasseerd voor onze microfoon, zoals Piet Allegaard, de snelle man van Cofidis. Zet vandaag, je gaat alles geven, hè? Ja, zeker. Het is nog mooi weer, niet veel wind. Ik denk, toch een mooi deelnemersveld, dus ik zal nog een keer alles geven. En tegen die grote mannen, moet extra speciaal zijn. Maar nu op het laatste van het seizoen met de UCI-punten die zo belangrijk zijn is iedere kleinere koers toch een grote koers met veel grote namen. Dus het is iedere keer altijd alles geven. Wat is het gameplan van vandaag? Normaal gezien zal het massasprint zijn en ik ben sprinter, dus alles voor mij. Dankjewel en heel veel succes. Piet Allegaard. Wel meer wordt uitgespeeld bij Cofidis. Winter als Kokarer bijvoorbeeld niet bij is. Beste notering in de voorbije weken is een vierde plaats in de Goikse pijl. En daar pakte hij toen 60 UCI-punten voor. Cofidis was het een strijd om World Tour statuut. En zij gaan er waarschijnlijk wel als een van de overwinnaars uitkomen, Cofidis. En voor Arkea Samsic was het ook al een tijdje duidelijk. De lange rechte wegen richting Arendonk, richting het noorden van de Kempen, die hebben ze bijna achter de rug. Zometeen passeren ze hier aan het Sint-Clara-college. Streep voor 4 rondjes nog van bijna 12 kilometer. En Merlier, die goed verscholen zit achter de ruggen van zijn ploegmaat, kan straks aan de sprint beginnen denken. Het afscheid nemen bij Alpes in de Koning. Toch wel een apart verhaal ook. Dat van Merlier bij Alpes in de Koning, Frank. Want toen hij daar opgevist werd in der tijd, toen had hij geen ploeg in dat jaar. Ja. En ze hebben hem aan boord geholpen. Bijna letterlijk. En hij werd Belgisch kampioen. Van de waterspelbaan in Gent, ja. Inderdaad. Ja. En sindsdien heeft hij voor die ploeg ritten gewonnen in de Giro, in de Tour. Een aantal semi-klassiekers in het voorjaar, zoals Nokere dit jaar nog. Het is toch wel een strafverhaal. Wel een strafverhaal. Ik denk dat het een beetje met de opkomende Jasper Philipsen te maken heeft. Dat hij toch altijd een beetje opzij geduwd werd voor Jasper Philipsen, toch een betere
programma te laten rijden, dat het daarmee is dat hij toch andere oorden opzoekt? Of is Lefever zelf, omdat het een West-Vlaamse ploeg is en ook Timmerlier een West-Vlaming is, dat hem zich beter gaat thuisvoelen bij Patrick Lefever dan bij de gebroeders Roodhoofd die uit de Kempen komen eigenlijk? Dat is voor mij geen reden eigenlijk, maar het zou kunnen dat dat er iets mee te maken heeft. Maar Jasper Philipsen heeft er heel veel mee te maken, omdat dat toch iemand is die toch meer en meer zich opdringt als topsprinter en als allrounder. Die kan meer dan alleen de massasprint winnen. En ik denk dat de gebroeders Roodhoofd daar echt wel hun geld op gewet hebben. Natuurlijk, een tweede sprinter in de ploeg is altijd welkom, maar dan moet je natuurlijk kunnen overeenkomen in het programma die gereden wordt. Als je tegen Tim Melier gaat zeggen, je mocht een Tour niet meer rijden, dan wordt dat natuurlijk een ander verhaal, hè, om te zeggen ik blijf. Dat is dikwijls zo. Ik denk dat ze heel veel plezier beleefd hebben aan Tim Melier en dat ze heel blij zijn dat ze hem een contract gegeven hebben, wat ze erachter voor teruggekregen hebben. Zal de gebroeders Roodhoofd zeker niet vergeten. Maar er komt natuurlijk altijd een moment dat het, de belangen toch iets anders liggen. Drie kwart minuut hebben ze nog. Met Grignard daar aan de leiding als een van de motoren van deze vlucht. Ja, die mannen geven zich niet, hè. Die blijven gaan. Hè. En in het peloton is het eigenlijk de bedoeling dat ze met zo weinig mogelijk voorsprong aan die lokale rondes kunnen beginnen. Want als ze daar aan die lokale ronde beginnen met 2 minuten, dan heb ik al gezegd trouwens, dan zit je daar met die bochtjes overal. Dan wordt dat voor een peloton zeer moeilijk om daar nou dicht te rijden. Buiten 40 seconden, dat heb je goed onder controle. Hè. En Ilio Keijs heeft nog niet te veel hulp nodig van andere ploegmaats om op kop te rijden. Dus zolang dat de andere ploegmaats kunnen gespaard blijven, dat is allemaal in het voordeel voor de sprinter. Zo kun je op het einde het tempo steeds hoger en hoger opvoeren. En is je sprinter minder en minder ingesloten. Keijs, die ja, op deze manier toch in schoonheid afscheid neemt van de weg. Hij is een gekende stijl. Nu doet inderdaad wat hij altijd gedaan heeft op de weg. Ja, in het begin kende zijn vader persoonlijk redelijk goed. Ronnie Keijsen, dat is zijn vader. En zijn onkel ook, Freddy Keijsen. En die zei toen, hoe is het met Ilio, over zoveel jaren. Ah ja, hij zal wel weer op kop moeten rijden zeker. Hij vond dat zo gelijk minderwaardig, dat zijn zoon op kop moest rijden voor een ander. Ik zeg maar, Ronnie, ik zeg dat is zijn taak. Dat is geen afwerker. Ilio is geen afwerker. Zeg, hij moet zich ergens in een rol gaan duwen dat hij nuttig kan zijn. En dat is het enige wat hij kan doen op die manier. En ook ja, de manier dat de moment dat hij daardoor die controle met die sportdranks van Maxima is positief was. Het is een heel spel geweest. Dan zat hij eigenlijk zonder ploeg en dan is hij terug bij de amateurs gaan koersen. Hè. En dan heeft Patrick Lefever hem toch binnengepakt. En dan heeft hij gezegd, voor u doe ik alles. Voor u doe ik gewoon alles. En Lefever zei op kop rijden en hij heeft op kop gereden. En toen was zijn vader een stuk rustiger. Toen was hij echt, oké, dat is zijn taak. Hij doet dat goed. Hij verdient goed zijn boterham. En hij zit in een goede ploeg. Alles is goed geregeld daar. En toen was dat rustiger. Maar in het begin, jongens toch. Als ik vroeg aan hem, hoe is het met Ilio? Ja, hij moet weer op kop rijden. Natuurlijk moet hij op kop rijden. Ja, wat moet hij anders doen? Doorkomst van de kopgroep aan de streep in de Kloosterbaan. En het peloton dat een kleine minuut later zal volgen. Wat Ilio Keijsen betreft, daar de man in derde positie. Sinds 2010 rijdt hij voor de ploeg van Patrick Lefevre, Frank. Dat zijn 12 mooie jaren waarin hij ook de wereld heeft gezien.
als wielrenner, waarin hij ook, want het is niet dat Ilio Keijsen alleen maar op kop heeft gereden, hij heeft ook een rit in de Giro gewonnen. Ja, die laatste rit in de Giro daar op dat rondje, ja, dat weet ik nog, zien er nog zoveel mij gebeuren dat hij weg was bij iemand, ik weet niet meer zijn naam, en ja, ik denk dat die kerel gevallen was of zo, of maar hij heeft ook nog een keer een andere rit gewonnen. Dat in Turkije. Dat is een legendarisch fragment, ja, trouwens. Dat hij zelf valt in die absolute slotfase. En dan nog recht kruipt. En uiteindelijk toch nog het sprintende peloton kan voorblijven. Ja, dat was zoiets. Ik wist dat er iets was in Turkije. Maar ik wist niet juist dat dat in elkaar zat. Maar dat zijn twee overwinningen die, ja, nog altijd bijblijven. De manier waarop. Ja, en in Giro, dat was wel de laatste rit. Hij heeft er wel overal die Dolomietenkols moeten eerst. Hè. Dus om maar te zeggen dat die Ilio Keijsen wel een renner is met inhoud. Hè. In die laatste Giro-rit, en dat is toch wel mooi om te kunnen vermelden, Frank, was hij trouwens op pad met Luke Durbridge. Een van de mannen die daar nu op dit moment samen met hem het tempo bepalen in het peloton. Was trouwens de slotrit van de Giro in 2015 met aankomst in Milaan. Hier hebben we Durbridge en Keijsen in die volgorde. Het is nog niet helemaal afgelopen voor Ilio Keijsen natuurlijk. Want ja, hij is de keizer van het Gentse Kuipke. Op de piste heeft hij ook een heel mooi palmarès bij elkaar gefietst. En hij gaat de Zesdaagse van Gent nog rijden. En er volgt op 24 november een apart afscheidsevent, hè, voor Ilio in het Kuipke. Want hij wilde absoluut niet dat dat tijdens de Zesdaagse zou gebeuren, omdat hij daar sportief toch nog wel iets van wil maken. Ah ja. Ja, dat is nieuw. Ja. Maar rijdt hij met Cavendish niet in de Zesdaagse van Gent? Geen idee aan wie hij gekoppeld wordt, dat is nog niet bekend. Maar ja, voor hetzelfde geld is met Morkov. Hè. Ja. Dat zou inderdaad wel beter zijn voor Ilio. Hij nog enige sportieve ambitie koestert wat die laatste Zesdaagse van Gent voor hem dan betreft, dan lijkt me een koppelvorming met Michael Morkov geen slechte zet. Maar het is dus nog afwachten met wie Ilio Keijsen die Zesdaagse gaat afwerken. Ja, ik denk dat het altijd nog hetzelfde is als vroeger, dat je als je Zesdaagse rijdt, als je koppelen nu aan iemand, dat je altijd nog kan zeggen nee, ik rij niet met deze. Dat, als renner heb je dat recht, je kan je dat eisen. Normaal gaat de directie van de Zesdaagse u een beetje koppelen aan een ploegmaat, omdat zij dan vinden dat je het beste deelnemersveld zijn om het evenwichtig te maken. Maar je kan nog altijd als renner zeggen, nee, met die wil ik niet rijden. Dat is nog altijd, je hebt nog altijd het laatste woord. Het verschil is weer wat opgelopen. Ook de man met het krijtbord komt dat even signaleren aan de zeven vooraan. Richting de minuut opnieuw. Plaatselijke parcours in Arendonk. Ja, dat is het altijd. Als ze erbij komen, dan weet je zeker dat ze terug gaan beginnen demareren om weg te geraken. En dat kan natuurlijk niet de bedoeling zijn van die mannen die niet op kop zitten, van nog een keer een gat dichtrijden op verse mannen. Dat ze liever die mannen een beetje laten terug uitlopen om dan op het laatste het gat dicht te rijden. Omdat ze nu alles te herdoen is en van nul moeten herbeginnen. Hè. Want nu zitten er een peloton mannen die natuurlijk willen demareren, maar die zitten wachten tot wanneer dat die kopgroep teruggepakt is. Ilio Keijsen is 39, Frank. Hij houdt het dus voor bekeken. En hij is niet de enige van die generatie dit weekend zijn laatste koers rijdt. Philippe Gilbert neemt afscheid in Parijs-Tours. En gisteren was de ronde van Lombardije de laatste koers voor Valverde en Nibali. Onder andere, er waren de grootste namen. Het is echt een generatiewissel. Ja, en ik moet zeggen, allemaal oud, hè.
ik bedoel maar, ik heb tijden geweten. Max, Hino, 32 jaar, die stopten allemaal. Hè. Indurain is ook niet zo lang meegegaan. Hè. Dus dat ze nu veel langer koersen allemaal. Hè. Waarom? Omdat ze natuurlijk een selectief programma rijden. Vroeger moesten de renners veel meer wedstrijden rijden per jaar. En dan is de verzadiging natuurlijk achter 10 jaar, begint de verzadiging natuurlijk heel zwaar door te wegen om telkens opnieuw heel dat programma te rijden het hele jaar door. En dan zeg je, ja, ik stop ermee. Dat je nu veel langer kunt meegaan omdat het toch een selectiever programma is. Als je ziet dat sommige renners 30 koersen op een jaar rijden of 35 koersen op een jaar rijden, ja, dan kun je natuurlijk nog een eind mee. Ik zeg niet dat ze daartussen niet moeten trainen natuurlijk, maar die stress voor telkens in die wedstrijden terug op te letten, dat je niet valt, dat je presteert, dat je een uitslagen rijdt, ja, het is anders. Een wedstrijd rijden is altijd... Maar dan kom je altijd wel, als je zo weinig wedstrijden rijdt, kom je altijd wel met het mes tussen de tanden aan de start. En dat je in de tijd dat je 100 wedstrijden per jaar rijdt, veel wedstrijden komt meerijden om de hoop te vullen eigenlijk. En dat je zegt, ik moet dat komen doen voor mijn sponsor, want die krijgt hier zoveel startgeld voor mij. Ik kom meerijden en ik zet mijn peloton. Dat is nu gedaan. Dat is nu volledig gedaan. Nu komen ze naar de start, ook hier vandaag, met mes tussen de tanden. Die er zijn, willen presteren. En dat was vroeger, als ze zoveel wedstrijden moesten rijden, zeker niet het geval. Intussen gaat de snelheid toch wat omhoog in het peloton. En worden daar toch al wat bekken getrokken. Een fraai rijtje daar zo schuin vooraan bij Quickstep Alpha Vinyl. Nog één ding over Elio Keijse, Frank. Hij heeft ook nog Chimay-Binche gereden eerder deze week. En zich laten uitzakken omdat het allemaal te snel ging. En laat de wereldkampioen zich toch ook wel uitzakken, zeker om met Elio over de streep te komen. Heel mooi gebaar van Remco Evenepoel. Ja, inderdaad. Ja. Maar ze hebben ook heel in het begin dat Remco prof werd of meeging met Quickstep, als hij nog geen prof was eigenlijk, moest hij al samen op de kamer liggen met Elio. Dus die kenden elkaar van de hele beginnen eigenlijk. Dus dat is goed dat hij niet vergeten geweest is door Remco zelf. Wat hij eigenlijk Elio betekend heeft, allemaal tips gegeven en dingen gegeven van dat kan en dat kan niet bij de profs. Dat zijn dingen die Elio gewoon zegt tegen iemand. Hè. Wat talent hij ook heeft. Hè. Ik denk dat Jan Uytterbroeks ook bij Quickstep een keer op stage geweest is naar Calpe. En dat hij ook bij Elio Keijse op de kamer lag. En dat Elio Keijse mij vertelde achteraf, zegt hij, we hadden er al 160 kilometer gereden. En hij ging nog een beetje gaan joggen in de namiddag. Wij lagen op ons bed. Dat zijn geen gewone gasten meer tegenwoordig. Dat zei Elio een keer tegen mij toen hij bij mij kwam voor iets voor zijn fiets die moest gedaan worden. Zijn fiets moest gelakt worden of de fiets van zijn kleine die moest, hij van zijn zoon die moest gelakt worden. En toen wist hij dit en dat. En toen vertelde hij van Sian Uytterbroeks. Dan die jongen, dat is dat maar geen gewone zin, die is Sian Uytterbroeks. Maar toen is hij bij Bora gegaan, Sian Uytterbroeks. Maar ook dat is een buitengewoon talent. Hè? Want jullie spreken allemaal van Remco, maar je hebt Ian van Wilder. Je hebt Sian Uytterbroeks, dat zijn gasten, die komen nog. Hè? Die komen nog. Hè? Dus... We zijn nog niet rond met Remco. Remco is nog wel top of the bill natuurlijk. Dat is daar buiten kijf natuurlijk. Maar die andere twee zijn ook geen gewones. Nee. Uytterbroeks onder andere de Ronde van de Toekomst gewonnen dit seizoen. En dat is toch niet niks. Is ietsje bescheidener. Ietsje introverter, maar... Ja, meer met zijn... Ik kan niet zeggen met zijn voetjes op de grond. Zijn eigen zo wat wegcijferen. Dan Remco. Remco wil de man zijn. Dat is een groot verschil. Dat is duidelijk gebleken in de eerste jaren dat Remco overkwam. Dat hij gewoon, ik ben hier. Met Sian Uytterbroeks is dat niet het geval. Maar heeft godverdorie ook talent, die kerel. Die kan ook met een vloer reizen.
En die Jan van Wilder ook. Die heeft zichzelf volledig weggecijferd tijdens de Ronde van Spanje voor Remco. Maar die was er altijd nog een van de enige bij, bergop. Bij Remco, als er nog een kopgroepje van 15 man overschot. Hè. Dat heb ik wel gezien. Dus als Dieneke voor zichzelf kan rijden. Ja, we beleven hoogdagen met het Belgische wielrennen. En er zitten nog hoogdagen aan te komen. Dus wat een tijd om het wielrennen van nabij te volgen. Ja, het is echt... Nu in België staat er een mooie lichting te wachten. Zo. Hij niets afdoend van de jongens die nu afzwaaien. Hè, maar internationaal, jongens. Nog een bidon voor Elio Keijsen om de pre-finale helemaal voor te bereiden. Dan is het aan zijn ploegmaat. Dan is het aan Stijn Steels, aan Czerny, aan Van Tricht, aan Van Lerbergen. Achteraan die komen uit voor Nederlandse continentale ploegen. Zij worden ook wel verondersteld natuurlijk om iemand af te vaardigen in de ontsnapping. Ook bij Beat is dat zo. Voor Beat hebben we daar Stijn Dame, de Nederlander. Nog iemand die het voor bekeken houdt is Nicky Terpstra. Iemand van die generatie die stopt. Die zal nog wel heel veel voelen om te gaan gravelen. Ja, gravel fietsen dat. Is vandaag trouwens. Hè? Het WK wordt vandaag gereden, het eerste inderdaad. Ja, van Avermaat ook mee. Ter Poel. En. Oliver Naassen doet hij ook niet mee, denk het wel. Of zijn broer. Ik denk dat Hans eens iemand meedoet van AG Desert ook. Ja, gravelen dat al enkele jaren in de lift zit. En dan is het een logisch gevolg dat ook voor die discipline een wereldkampioenschap wordt georganiseerd. Het is een goed gevulde wielerdag op die manier. Met ook deze Kempen Classic in Arendonk. Waarin we afstevenen op de verwachte massasprint. Colin Joyce hier achteraan van de ploeg van Henrik Redant. Het verschil 35 seconden bedraagt intussen. Die Colin Joyce, dat is een 28-jarige Amerikaan. Ja, 35 seconden, dat is echt niet veel niet meer. Hè? En toch blijven ze mooi ronddraaien hier. Human Powered Health, dat zich trouwens ook geroerd heeft op de transfermarkt de voorbije tijd. Gijs van Hoeken, geloof ik, die daar naartoe trekt. En ook Sascha Weemaas, een van de snelle mannen van Sport Vlaanderen Baloise, hier aanwezig. Die rijdt volgend jaar voor Human Powered Health. Drie ronden nog. En Cavendish die daar toch nog altijd met een kwiek kopje komt piepen. Ja, vooraan zitten. Hè. Ja, bij je mannen zitten. Hè. Met mannen op kop rijden kun je niet een dertigste gaan zitten. Hè. Dan moet je daarbij. Groenewegen ook in zijn blauw-witte gezelschap daar.
Een blik op de finishstrook. Frank, valt jou daar iets speciaal aan op? Ja, een lichte bocht. Uit een bocht hinder is nog 200, denk ik. Als je het spandoek eigenlijk ziet, is het nog 200 meter. Maar het is eigenlijk daarvoor al dat de sprint zal gereden worden. Maar geen onveilige aankomst voor mij, Tony. Geen obstakels. De hekjes staan mooi op het voetpad. Geen voetjes die uitsteken, dus perfect georganiseerd. Deze wedstrijd maakt deel uit van de karakterkoersen, dames en heren. Rijden in de provincie Antwerpen. Georganiseerd worden door Ben Simons en zijn mensen. Met als vlaggenschip natuurlijk de Antwerp Port Epic. Maar ook Schaalcels Merksem in deze wedstrijd. En de sluitingsprijs in Puttekapelle. Dat is voor volgende dinsdag. Die behoort ook tot de karakterkoersen. Deze Memorial Rick van Steenbergen die is 2019 te gast in Arendonk. Althans, finish voor het eerst in Arendonk. Geboortedorp van Rick van Steenbergen. Voordien, tot en met 2012, werd deze wedstrijd stevast in Aartselaar gereden. Het was dan 6 jaar stil rond de Memorial Rick van Steenbergen en het organisatiecomité rond Ben Simons heeft deze koers dan nieuw leven ingeblazen. In 2019 kwamen ze er terug mee. Toen was Dries de Bond de beste. En dan 2 jaar omwille van de pandemie geen Memorial Rick van Steenbergen. En vandaag zijn ze opnieuw op de afspraak. Een man van Arkea daar die een bidon miste. Gelukkig stond er nog iemand. Ook Merlier die wil nog wel wat drinken. En die eerste, dat ging mis. De tweede is de goeie. Ja, zo'n bidon aangeven is ook nog niet simpel. Zeg. Je moet niet denken dat je daar gewoon met een bidon in je handen moet staan. Het is op uiteindelijk het goede moment uw arm in de richting, de rijrichting van de renner zelf mee bewegen, dat die schok, die klop eigenlijk op die bidon van dat hand vermindert. En dat die tijd heeft om te grijpen, om die bidon vast te pakken. Als je dat niet doet, dan ligt die op de grond. Als je je arm stilhoudt en je die bidon pakt, voornamelijk nu als ze daar 50 per uur rijden, bergop is dat niks natuurlijk, dan hoef je dat niet te doen. Maar op het vlakke moet je echt wel wakker zijn voor de bidon aan te geven. De meesten lopen zelfs nog een beetje mee, maar dat is dan weer gevaarlijk. Als je terwijl kijkt naar de renners en je loopt mee, dan kan je ook sukkelen en vallen. Dat is eigenlijk niet zo goed, maar er zijn er die meelopen om die bidon aan te geven. Maar dat wordt minder en minder gedaan. Het is meestal de arm zwaai op het goede moment en de renner die de schok opvangt met zijn hand, die eigenlijk het belangrijkste is. Timing is essentieel. Timing, zoals ja. Bij wel meerdere zaken in het leven, hè, ja, Frank. Ja, inderdaad. Nu heb je nog een keer die zones waar die bidon, die lege bidon, niet meer mag weggooien. Dus dat moet ook opgerekend worden. Als je met een bidon in je handen zit, dat je je oude bidon al reeds weggegooid hebt bij de verzorger. Vroeger moest je er allemaal niet aan denken. Gooi je dat weg waar het u uitkwam. Ik zie dat toch weer in de bidon vliegen. Dus als er dan niemand niet opraapt, dan zou het kunnen zijn dat je een boete krijgt van de UCI. In het begin was het heel met... Wie was dat dan? Met Cher. In de Ronde van Vlaanderen. In de Ronde van Vlaanderen. Die smeet zijn bidon naar een kind die er stond. En dat was buiten de zone, waar dat mocht, de litterzone. En dat werd uit de wedstrijd gezet. Dus het was wel de Ronde van Vlaanderen, die moment. Dus dat was wel
dat was het hekwal van de Dam. Dan hebben ze echt een beetje de reglementen versoepeld. En dan moet je eigenlijk wel, waar er volk staat of kinderen staan, mag je je bidon weggooien. Zodanig dat die zeker opgeraapt wordt. Maar gooi hem hier niet in het veld nu, waar niemand niet staat, maar je zijt uit koers. Hè? Als je dat doet, dan zijt je uit koers. Hè? Hey, als ze het zien natuurlijk. Hè. Een dikke halve minuut nog voor de zeven. Ook het peloton is aan het timen wanneer die vlucht van de dag zal ingelopen worden. Met ervaren lieden daar aan de leiding is dat geen enkel probleem. Het is eigenlijk straf dat je dat voorhand weet, als je zo'n ontsnapping meezit, dat je teruggepakt wordt. Dat is eigenlijk triestig. Hè? Dat je echt geen enkele kans maakt op slagen. En toch er vol voor gaat om zo lang mogelijk voorop te blijven. Je kan niet weten dat ze even aarzelen in het peloton. En anders rij je toch in beeld voor de ploeg. Ja, tuurlijk. Raap je wat publiciteit. Anders heb je niks. Hè. Als je niet, als je daar in dat peloton blijft zitten, weten ze niet eens dat je meegedaan hebt. Nu heeft iedereen u gezien. Met Wart van Hoof hier vooraan en in de achtergrond doemt het peloton al op. Sinds 2021 is hij prof, Wart van Hoof. Hij is van het bouwjaar 1999. Julio Keijzer laat zich uitzakken in Melaagskinder. Ja. Goed gewerkt. Ja. A job well done. De laatste in dienst van. Het is met opgeheven hoofd dat Ilio Keijzer kan binnenrijden zo meteen. Er is ander volk genoeg nu voor te controleren. Op dit moment is het Tjerny, denk ik, voor Quickstep Alpha Vinyl. En nog altijd Durbridge voor Bike Exchange. Bij Alpes in de Koning zien we daar achter het rijtje van Quickstep Senne Leijzen als eerste man. Dat is ook iemand uit de streek. En hier nog eens het moment waarop het voor Ilio goed geweest is. Ja, dat is het moment. En de duim van Cavendish in zijn richting nog eens. Mooi moment. We hebben samen ook op de piste heel wat gepresteerd. Keijzer Cavendish. Niet in het minst op de piste van de Gentse Zesdaagse. Cavendish die daar vorig jaar, dat zouden we haast vergeten, heel zwaar ten val kwam op de slotdag. Ja. En dan toch weer niet in ideale omstandigheden de winter in kon. Dat neem je allemaal mee, hè? Want je kan oordelen over dat laatste jaar nu van Cavendish bij Quickstep Alpha Vinyl. Maar als je COVID hebt moeten doorworstelen, waar niet iedereen even snel van recupereert, en vorige winter toch een stevige smak hebt gemaakt op de piste, waar je dan van moet revalideren. Dat kruipt in de kleren. En het is niet het eerste wat Cavendish al meegemaakt heeft. Nee. Die heeft... Het is echt een time-manneke. Die heeft al een paar keer terug boven water gekomen dat we dachten, ja, nu gaan we niet meer zien. Die val die hij daar een keer gedaan heeft in een Tour. Ja, jongens, met Sagan. Toen Sagan uit de Tour is gezet. Ja, 2016.
Dat was ook, die zien we niet meer terug in de eerste twee jaar, maar hij was er weer. Hè. En nu terug, ja, het is echt een taai basket. Hij heeft al veel op de grond gelegen, maar heeft al veel gewonnen ook. En telkens opnieuw in die massasprinten. Hè. Je zou maar zeggen, ja, nu had ik me toch een beetje rustiger houden op zijn leeftijd met zo'n palmarès. Nee, hij doet terug mee om te winnen. Hè. Ja, wat hij vorig jaar in de Tour presteert, jongens, Frank, toch? Dat was fenomenaal. Ja, ongelooflijk. Iedere keer opnieuw, zeg. Vier ritten en de groene trui, alsjeblieft. En een jaar voordien was hij in tranen na Gent-Wevelgem, want dacht hij, het stopt hier voor mij. Ik heb geen ploeg meer. Ja, zo was het. Zo erg was het. Dus om maar te zeggen hoe taai dat manneken is, hè. Valpartij, geen ploeg niet meer. Ja, het is in mijn laatste wedstrijd. Toch iemand die hem opvist. Met een contract van premiestelsel, maar een miniem contract waarschijnlijk. Hij hapt dat toe. Hij wint vier ritten en de groene trui. Ja. Nu natuurlijk kost hij natuurlijk een beetje te veel geld. Hè. Dat is ook weer het probleem. Hè. En zijn leeftijd. Hè. Ja, hij heeft zijn leeftijd tegen aan zijn palmarès van vorig jaar en dit jaar. Kun je eigenlijk zeggen, dat is ja, een gouden zaak als je die binnen de ploeg hebt. Maar hij heeft gewoon die leeftijd tegen. 37 is hij, de man van die Isle of Man. Terwijl het nu ook aan Senne-Leijze is om een handje toe te steken aan kop van het peloton. En een ploeggenoot van Senne-Leijze, Frank Hoste, die is wereldkampioen gravel geworden. En het is niet Mathieu van der Poel, maar Gianni Vermeers. Ja, wadden. Gianni Vermeers. Ja, dat is ook wel een goede koster natuurlijk. Hè. Dus een wereldtitel voor de ploeg van de gebroeders Roodhoofd. Voor de mannen uit Morkhoven. Gianni Vermeers, die de eerste wereldkampioen gravel bij de mannen is. Gisteren was bij de vrouwen de eerste titel voor Pauline Ferrand-Prévot. Dat lag wel meer in de verwachtingen dan deze titel van Gianni Vermeers. Kom nog even terug op Cavendish, Frank. Met toch nog 5 zegens dit seizoen. Het Britse kampioenschap op de weg. Een rit in de Giro. Milaan-Turijn. Dat zijn toch ook weer... Ja, ritten en zegens waar je mee kan thuiskomen. Ja, inderdaad. Ik zeg, dat is, als een palmarès zal het niet liggen, dat hij niet meer bij Lefebvre mag blijven. Het is gewoon, ja, het zal te veel kosten. Hè. Plus zijn leeftijd natuurlijk. Je weet, Lefebvre, die gaat altijd voor jonge gasten. Hè. En nu wil hij voornamelijk... Alhoewel, met Jacobsen en met Merlier heeft hij toch 2 sprinters binnen in dienst. Als je met een Remco in de ploeg zit die altijd voor een klassement gaat, dan moet je mannen hebben die op kop kunnen rijden, die bergop kunnen. Ja, en die sprinters, dat wordt eigenlijk een bijzaak. Hè? Dat wordt eigenlijk een bijzaak. Hè? Als je zo iemand hebt als Remco. Hey, ik ben zelf sprinter geweest, maar ik kan me voorstellen als je iemand hebt die een klassement kan rijden, dan... Ja, is de sprinter, oké, het is goed dat je dat hebt, maar dat is niet noodzakelijk. Hè? 2 ronden nog. Een half minuut was de voorsprong daarnet. Van de 7 op een jagend peloton. Ook de mannen van Sport Vlaanderen. We zitten daar klaar met Weemaas en Marit. We herkenden onder andere ook Rune Herregots. Cavendish, Merlier, Groenewegen allemaal in de voorste regionen. En Keijsen zit er ook nog bij. Julio gaat zijn wedstrijd uitrijden, hebben we opgegeven. Ik denk dat het omdat het om zijn laatste wedstrijd gaat, dat hij per se nog wil uitrijden.
Ja, om terug te gaan naar die sprinters, als je met een klassementrijder zit, ja, dan ben je ook verplicht, als je Jacobsen naar de Tour meeneemt, ben je ook verplicht van daar twee lead-outs voor mee te nemen. Want Jacobsen alleen gaat niet in de massasprint. Dus dat zijn ook weer twee mannen dat je niet gaat kunnen gebruiken in de bergritten. Dus dat wordt een moeilijke keuze dan. Je moet natuurlijk mannen hebben voor op het vlakken ook, dus dat klopt. Maar als ze de Hansen dag op kop moeten rijden, die mannen, die gaat je ze niet meer kunnen gebruiken als lead-out. Dat gaat niet, die mannen zijn op. Dus dat wordt geen gemakkelijke opdracht voor Patrick Lefevre, in geval dat Remco de Tour rijdt. En dat is nog de grote vraag. Wordt het volgend jaar al de Tour of is er eerst nog de Giro waar hij een rekening wil vereffenen? Het zijn de lijsten op ook voor hem bijzonder bekende wegen natuurlijk. Leijze leidt het peloton, die kent zijn taak ook tot in de puntjes natuurlijk. Hij heeft nog een mannetje van Bike Exchange op. Hier wordt dat natuurlijk voor een peloton, ik heb het gezegd, moeilijker om te controleren met die straatje in, straatje uit, bochtig buiten die lange rechte wegen en die grote rondes. Was dat iets makkelijker om die achterstand te controleren, nu wordt dat iets moeilijker. Maar natuurlijk, als het maar 25,5 minuutje is, dan heb je dat, dan zit ze echt wel in het vizier. Dan heb je alles onder controle. De laatste ronde kun je dan gewoon dichtrijden. Ze kunnen er nu naartoe rijden, maar dan moeten ze echt blijven rijden. Dan gaan ze niet meer demareren. En ook, wie gaat er demareren? Al die mannen die nu van voor zitten, zijn allemaal mannen die rijden voor een sprinter. Dus niemand van die eerste 20 renners had er enigszins zijn hoofd halen om te demareren. Dus als ze zo blijven rijden, rijden ze recht naar de streep. En is het massasprint. Het zou wel wat betekenen, zowel voor Merlier als voor Cavendish, om hier nog eens te kunnen winnen. Maar voor hetzelfde geld wordt het Groenewegen of mengt iemand anders zich nog natuurlijk. Want er zijn er nog wel die zich straks willen smijten. Twintig seconden wordt nu gemeld door de koersradio. En de mannen van Lotto Soudal komen daar ook piepen met kloegen. Heel herkenbaar de hoog opgeschoten Duitser. En links Sport Vlaanderen Baloise. Met Herregots aan de leiding van het viertal. Ja, het tempo liet eigenlijk iets te laag, omdat ze toch heel breed rijden. Wat echt aantrekken voor de sprint is nog veel te vroeg natuurlijk. Dan moet het echt op een lint getrokken worden. Het probleem is als het zo peloton zo dicht rijdt, breed rijdt, dat je snel je sprinter uit het oog verliest. De ploegmaats elkaar gaan kwijtraken. Dan de anderen anders komen tussenrijden. Blijven elkaar uitstekend aflossen vooraan. Sylvain Dillier herkennen we daar voor Alpes in de Koenig met de Zwitserse mouwtjes. Ooit tweede in Parijs-Roubaix.
was dan hier achter Gilbert? Dat was Polit. Ah. Ik denk dat het achter Sagan was. Sagan, juist. Ja. Ja. De tweede plaats van Sylvain Dillier. Hier beginnen ze... Ja, de man van Arkea die gaat versnellen. En dat is met het nummer 86, Connor Swift. Voormalig Brits kampioen. Neemt enkele lengte. Dat is ook straf, hè. Je weet dat ze blijven rijden, dus waarom demareerde dan? Je kunt nooit geen 20 seconden pakken. Dus kijk, je pakt 20 meter... Het is allemaal mooi voor dat te doen, maar dat brengt eigenlijk niks op. Connor Swift, die volgend jaar trouwens uitkomt voor Ineos Grenadiers, Frank. Heeft een mooie transfer versierd. Ja, die zal op zijn 26e. Die zal wat kunnen rijden natuurlijk. Hè. Maar wat hem hier doet, dat brengt weinig aarde aan de dijk natuurlijk. Als je daar moet van wegrijden. 2018 Brits kampioen. Filippo Ganna zou kunnen wegrijden. Nu. Die kan 60 in het uur rijden. Dat bleek gisteravond. Ja, wat een exploot was dat van Filippo Ganna. Het werelduurrecord scherper gesteld. En hoe? Het zat er natuurlijk wel aan te komen dat Ganna ooit werelduurrecordhouder zou worden. Ja, ja, maar hij moet het willen doen. Hè. Maar je moet het willen en kunnen doen. Ja, ja. Want de vorm moet ook na van hand zijn. Daar was vooraf toch een lichte twijfel over. Maar zette hij daar even iedereen te kijk. Filippo Ganna. Bijna 57 kilometer legde hij af op de wielerbaan van Grenchen in Zwitserland. Ja, dat is constant tegen de 60 dat je moet rijden. Want je staat stil om te vertrekken met een gigantisch verzet. Dat duurt al 3 rondes dat je op je snelheid bent. En dan nog volhouden. 66-14, Frank, dat was het verzet. 66 tandjes vooraan. 14 achteraan. Als je daar vanuit stilstand moet mee vertrekken, hè, dat is gelijk op de muur dat geduwd. Dan staat je echt geduwd en zegt, wat is dat hier? Die pedalen zitten vast zeker. Dat is echt een gigantisch verzet. Dus dat duurt zeker 3 ronden dat je snelheid hebt. En dan moet je het nog kunnen blijven ronddraaien. Hè. Dus die zou er, als ze die 20 meter geven, dan zouden ze de werk aan hebben voor er terug naartoe te rijden. Maar onze vriend Swift denkt dat het vers al uitgezongen zijn. Het is Sennelijzen die hem tot de orde gaat roepen. Op een gecontroleerde manier. Niet met snokken, maar geleidelijk aan die vluchtpoging neutraliseren. Sennelijzen, de zoon van Bart Leijzen, voormalig renner en tegenwoordig ook ploegleider. Zometeen gaan we de slotronde in. En zijn we klaar voor de absolute finale van de Memorial Rick van Steenbergen 2022. De Kempen Classic. Uitstekende omstandigheden zijn het de hele dag geweest om in te koersen. We hebben het verwachte scenario gekregen. En we zijn benieuwd of dat ook in de laatste 15 kilometer zo zal zijn. Hier blijven ze toch geven. Met de Sal nu. En Van Hoof, de Kempense vertegenwoordiger in de kopgroep. Twaalf seconden wordt gemeld. En hier zitten we achteraan.
met het nummer 11 bij Elio Keijsen. Ja, toch wel zweetrandjes op zijn trui. Als je ziet, zijn rug heeft hij toch al een beetje afgezien vandaag. Terecht ook. Als Kevin dit nu nog kan afwerken, zou het heel mooi zijn voor Ilio. Want dat is altijd, hè, de mensen, hey, ploegmaats rijden voor u, maar het is nog altijd geen garantie. In de sprint kan er zoveel op een korte tijd gebeuren dat je eigenlijk alle luchtkastelen in elkaar ziet stuiken. Hè, ja. Je moet maar een keer een duwtje krijgen, aan de URM komen en je bent de zesde of de zevende, dan heeft de hele ploeg voor u op kop gereden. Dat is typisch voor de sprinter. Hè? Maar dat is altijd zo. Zo ja. Het voornaamste is dat je op het einde nog een paar man over hebt om dat laatste stukje te doen. Dat je echt goed kunt beginnen aan je sprint. Dat je zelf niet moet beginnen vechten om te positioneren. En om de goede uitgangspositie te gaan kiezen, in de wind komen en alles, dan moet je eigenlijk nog iemand hebben of twee man hebben. En daar is Morkov natuurlijk de ideale lead-out voor om de laatste kilometer te doen. Hè. Maar hij is er niet. Hè, ja. Nee, die taak zal weggelegd zijn in principe voor Bert van Lerbergen vandaag. De infomotor mag er eigenlijk ook van tussen nu. Wart van Hoofd de hele dag mee in de aanval. Weg. Tiental seconden wordt gemeld voor het peloton. Daar begint de slotkilometer. Onthouden straks. En dan zometeen, als deze mannen gegrepen zijn, dan kunnen ze de laatste rechte lijn inzetten. Het verwondert me eigenlijk dat hier in die kopgroep nog geen enkele aanstalte maakt om te demareren. Blijven gewoon ronddraaien, zoals het hoort trouwens. Ze kun je langs van al voorop blijven. Ze hebben het ingaan van de slotronde in elk geval gehaald, de zeven. En het is nog altijd Leijzen aan kop van het peloton. En Tcherny in zijn wiel. De mannen van Sport Vlaanderen-Valoise goed gegroepeerd. En Keijsen achteraan. Dat is de situatie op dit moment. Nick van der Meer is het voor Volker Wessels die van de kop gaat. Grignard nog eens. Ja, die doet het meeste werk. En als hij op kop komt, gaat het hardst van al. Die rijdt wel heel goed. Ja, het is een kwestie nu van te blijven ronddraaien in het peloton. Gewoon maken dat ze. Ja. Nu wordt het toch stilletjes aan het moment dat ze erbij komen. Als er nog volk is, om dat laatste haartje dicht te rijden. Als je ziet, Dylan Groenewegen heeft maar vier man.
En nu nog drie waarschijnlijk, want Durbridge die is er intussen ongetwijfeld tussenuit. Die heeft de hele dag met Keijsen op kop gereden. Dus ik denk dat Mestek lead-out zal spelen voor Groenewegen, hoop ik toch. En dan is er nog één over, dus van Groenewegen zijn ploeg zullen niet te veel meer moeten verwachten. Nee, hij heeft daar nog Jack Bauer en de Nederlander Elmar Reinders in steun. Naast Mesget. Daar komen ze uit de bocht. En de man van Beat die ziet het zinloze van de onderneming in. Die laat de rest lopen. Stijn Dame is de eerste die zich gewonnen geeft van de vlucht van de dag. Met zes nog, met Grignard. Die blijft geven, ook Wart van Hoof. Het is seconde per seconde die eraf gaat. Op 10 kilometer van de streep nog 8 tellen. En daarachter nog altijd dezelfde ploegen die we herkennen. Die het commando van het peloton in handen hebben. Voor Arkea Samsic. Dat gaf Daniel McLay toch ook aan daar straks in zijn interview. Moeten we misschien wel Christophe Noppen in de gaten houden. Want Connor Swift die heeft zijn beste pijlen verschoten in een onvervalste chasse-patat daar straks. Ja, dat was wel echt een chasse-patat. Je ging er alleen naartoe rijden. Ik denk toch dat dat opzet was van zijn onderneming om alleen naar die kopgroep te rijden. Met 81 zagen we daar ook nog Daniel McLay zelf zitten. In de voorwacht van het peloton. Nou, ze zijn toch een beetje aan het temporiseren. Dat kun je zien achteraan dat er toch een paar renners aan het freewheelen zijn. En zo blijft de kloof 8 seconden. Ze moeten opletten, want als er hier nog een frisse bij zit, dat denk ik niet. Hij geeft er een patat op, dan zou het kunnen zijn dat hij weg is. Hè? Stel je zomaar eens voor dat Wart van Hoof nog wat over heeft. Ja. De echte lead-outs moeten nog altijd wachten. Dus die kunnen nog niet mee op kop rijden in het peloton. Ik denk dat die andere mannen allemaal een beetje uitgeblust zijn. Ze zijn al de ganse dag bezig met op kop rijden. Dat eigenlijk een beetje is van oef. Het is genoeg geweest. En die lead-out zelf, die moeten dus echt de sprinter in de laatste rechte lijn brengen. Die voor hen is nog iets te vroeg. Nu komen ze wel heel dicht. Met, ja. Ze zijn eigenlijk elkaar aan het opzoeken binnen Quickstep. Ze kijken waar iedereen zit. Of dat Kev goed zit. Kevin is in het wiel van Van Lerbergen. Natuurlijk, ze mogen niet te vroeg op kop komen. Hè, want Berlier zit er ook nog met zijn mannen. Hè. Ook Human Powered Health is zich aan het organiseren. Zij hebben nog altijd een mannetje vooraan met Colin Joyce. En is Grignard daar nu toch nog een uitval van plan vooraan? Kort voor de samensmelting, het is de Sal. Met 4 nog. De Sal, Van der Meer, Grignard en Van Hoof. Ja, die zit nog redelijk met wat jus in de benen. Cyril de Sal. Krijgt geen steun voorlopig. Ja, maar ze kunnen niet. Hè. Ja, we hebben ze nog niet gedaan vandaag.
moet kunnen, hè. Als er zo een de snokker geeft. Adieu, Elio Keijsen. En het is met een glimlach na een fraaie werkdag nog voor de Gentenaar. Ja. Durbridge die passeert hier aan de streep intussen. Dus dat is ook maar logisch dat ze die kwijt zijn bij Bike Exchange na al dat werk op kop. Opletten van het uitwaaien van het peloton. Als ze daar in elkaar niet haperen nog de laatste ronde. Leijzen zien we daar ook zitten met nummer 4. Die heeft zijn werk ook meer dan gedaan in de jacht op de ontsnapping. Hij heeft nog 4 man voor zich uit. Mark Cavendish. Nou, dat is niet veel, hè. 5 kilometer nog. Als ze allemaal alles geven. Lerberg moet eigenlijk zo lang mogelijk wachten. Maar als ze natuurlijk links en rechts komen, dan moet je gaan versnellen. Zolang dat ze niet komen, kan je sparen, kan je wachten. Het is momenteel Stijn Steels voor Quickstep Alpha Vinyl. Man afkomstig uit de regio, die zijn laatste koers rijdt voor die ploeg. En die nu vol aan de bak moet om wat rest van de kopgroep op te rapen. 5 kilometer nog. Ja, nu is het een kwestie van u te beginnen positioneren en uw positie niet te verliezen en uw ploegmaats niet te kwijt te geraken. Want die heb je nodig in de laatste kilometer als sprinter. Dat is heel moeilijk. Het is niet gerokken, peloton. Het is breed. In feite gaat de snelheid nog niet hoog genoeg. Anders is het heel lint. Grignard gaat nog eens op de trapper staan. Maar ze zijn er. Hergroepering op 4,5 kilometer van de streep in de Kloosterbaan. Van Hoof en Grignard die toch nog wat tegenspartelen. Timmerlier zie ik er zitten met zijn driekleuren helm. Achter die mannen van Quickstep met nog 1 man voor hem, denk ik. Kevin is goed verscholen links. Ja, kan het deze kampioen. Die kruipt in uw achterzak. Pierre-André Côté, die herkennen we daar ook. Cavendish links bij Stijmle. Ze worden nu toch een beetje overroeld, de mannen van Quickstep van Alpecin. Hè? Met Dillier nu aan de leiding. Lotte is daar nu ook. Dat is voor dus Cédric Beulens. Gaat hij toch zijn kans wagen? Streekrenner. Het zal toch niet makkelijk zijn voor Cavendish. Hij mag niet ingesloten geraken, hè. Merlier ook niet te zien op dit moment. Kijk, ze zijn aan het zoeken waar hem zit. Dat is ook zoiets. Hè. Links, daar zit hij, Tim Merlier. Je rijdt op, ja, maar ja, dat zien zij niet. Hè. Het is altijd zoiets van, je rijdt op kop, maar voor wie? Ja, nu zit hij goed, nu zit hij goed. Waar zit Dylan Groenewegen? Die heb ik nog niet gezien. Dat is voorlopig nog de afwezige. Maar reken er maar op dat hij zo meteen komt. 3 kilometer nog. Het is Steels. Dan Van Lerbergen en dan Cavendish. Ook Steinle er nog bij voor Quickstep. En Merlier die houdt zich op in de buurt van Cavendish.
recht. Sport Vlaanderen. Ook Koffiedis is daar met Allegaard. En Groenewegen recht. Ja, daar nog twee man voor zich uit. Dylan Groenewegen op 2,5 kilometer van de streep. Wel hier weer een beetje weggedrumd door de mannen van Topsport Vlaanderen. Het is knokken op dit moment voor de posities. En ook met die straten in en uit links en rechts bochten. Hè. Dat is dodelijk hè. Voor de volgorde telkens die je kwijt bent. De positie die verloren gaat, waar je gezeten hebt. Man in tweede positie verifieert waar de rest van Quickstep Alpha Vinyl zit. En het is van Lerbergen iets verderop. Merlier is ook weer een stuk weg. Hè. Nu. Mesgets met Groenewegen. En dan is het McClay voor Noppen. Ook de Canadese kampioen, daarnet al vernoemd, Pierre-André Côté voor Human Powered Health. Nu links de mannen van Bike Exchange. Ja, Melier is daar links. Ja, zit daar links. Binnenbocht. Kevin is er vlak naast en Groenewegen. We zitten in de laatste 2 kilometer. Cavendish die zich over zijn stuur buigt bij het optrekken richting dat wiel van Lerbergen. Ja, die moet er nog even doorgetrokken worden door die twee mannen van Quickstep voor Cavendish. En dat zou ideaal zijn. De laatste kilometer is ingegaan. Kloegen zit daar ook nog. Ja, het is hectisch. Hectisch. Het is vechten voor een plaatsje. Zeg. De lead-out van Groenewegen kijkt achterom. Ja, Mesket. Die bochten, jongen, in het zicht van de vaste camera nu. Het is van Lerbergen met Groenewegen in zijn wiel. Dan Cavendish en dan Merlier. Cavendish die komt er nu al uit. Groenewegen die probeert nog te remonteren. Merlier. Merlier komt uit dat wiel van Cavendish. Merlier of Cavendish. Wie wordt het hier in Arendonk? Het is Tim Merlier die met Cavendish klopt. En Groenewegen op 3. Ja, ik zeg een keer dat hij ruimte neemt, Merlier. Er is nog heel moeilijk iets aan te doen. Eén keer niet. Dat was in... het Europees kampioenschap van Fabio Jacobsen. Maar zoals het hier vandaag verliep, geeft hem ruimte en is niks meer aan te doen. En Jozef Czerny en Stijn Steels die escorteren Iljo Keijsen naar de finish. Naar de streep van zijn allerlaatste wegwedstrijd. Cavendish strandt dus op plaats 2 achter Tim Merlier. Merlier die op die manier afscheid neemt van Alpes in de Keuning. En... Iljo Keijsen die wuift het publiek uit en Stijn Steels die heeft het zichtbaar moeilijk. Het is een emotionele finish voor dit drietal. Ja, inderdaad. Mooie carrière gehad. Hè? Ik zeg niet zijn beste jaren gepasseerd, maar eigenlijk zijn jaren dat hij het moest maken zat hij aan de kant. In het centrum van Arendonk neemt Iljo Keijsen afscheid van het professionele wegwielrennen. Hier nog eens de sprint. Met Mesgets die kijkt waar blijft Groenewegen. Groenewegen moet dan wat plaatsen goed maken. Maar dan is eigenlijk de sprint tussen Merlier en Cavendish al in volle gang. En Merlier komt op het ideale moment uit het wiel van Cavendish. Pakt dan de binnenkant van die flauwe bocht nog. En zo zet hij de Memorial Rick van Steenbergen op zijn naam. Tim Merlier. En een fraai afscheid is het ook van Tim Merlier voor Alpes in de Keuning op die manier. Ja, inderdaad. Een mooie overwinning nog die erbij komt. De focus op de Gentenaar. Die naar een donk zijn laatste wedstrijdkilometers heeft gereden. En zich... zeer goed van zijn taak gekweten heeft. Wordt daar nog omhelst door Mark Cavendish. Cavendish die het
niet kon afmaken. Maar het maakt het werk van Ideo Keijsen daarom niet minder mooi vandaag onderweg. Ook een publiekslieveling, Ilio Keijsen. En het zal er in het Kuipje niet minder om zijn, Frank. Nee, dat is... Zijn naam gaat weer als van oud 6 dagen lang gescandeerd worden. Ja, dus zoals we het gekende Ilio, de Hanse Sportpaleis. Ja, dat is verschrikkelijk als dat gaat door merg en been zoiets. Als hij dan nog een willy trekt... Dat heeft hij al een keer gedaan. Zo Willy getrokken dan met zijn... Cameron is er ook. Zij verwachten trouwens hun eerste kindje. Tim Erlier en Cameron van den Broeke. En de Belgische kampioen is op weg naar het podium voor de geplogenheden al daar. En er is al een flesje bier voor Ilio Keijsen. En ja. Dat zal ongetwijfeld smaken. Ja, inderdaad. Het wordt... Hij zal zat zijn, ze direct. Als je vlak achter de koers wil dat slaan in je hoofd, dat is niet normaal. Robert Dont hier, die kwam feliciteren. Verzorger van de Topsoft Vlaanderen. Geliefd figuur, hoe dan ook, Ilio Keijsen in het peloton. Dat merk je aan de manier waarop iedereen hem komt feliciteren. Ja, maar dat carrière. Is omdat hij altijd zo... Ja, werk doet die eigenlijk niemand wil doen. En jaren aan een stuk. Tim de Klerk is ook zo iemand. Is ook zo'n geliefd figuur. Is ook een man die onmisbaar is in de ploeg. Ilio was dat ook. Dus ja, daarom wordt hij natuurlijk door de collega's... rijdt nooit niemand tegen de kar. Buiten sprinters tegen elkaar. Geeft elkaar een kwak. Spreken 2 jaar tegen elkaar niet meer. Flikken elkaar een keer, zoals ik gedaan heb. Dat is totaal anders dan een figuur als Ilio en Tim de Klerk. Dat zijn mannen, ja, die zijn door iedereen geliefd. Applaus van Arend Donk voor de winnaar, voor de Belgische kampioen. Tweevoudig Belgisch kampioen intussen al, Tim Merlier. En hier gaan we het nog eens zien hoe hij het in de Kloosterbaan afmaakte. Op het juiste moment uit het wiel van de Britse kampioen gekomen van Mark Cavendish. Die als eerste uit die laatste bocht kwam. En dan pakt Merlier aan de binnenkant met die laatste lenderukken de overwinning in de Kempen Classic. En Dylan Groenewegen is derde. En dan nog iemand van de Lotto op plaats 4. Dat zal dan Cedric Beulens zijn, naar we mogen aannemen. Dus dat is dan de eerste streekrenner in de uitslag, Cedric Beulens. Het verwachte scenario, Frank, en toch blijft dat altijd weer mooi, hè, zo'n sprint. En ja, die timing van dat peloton om die mannen te grijpen. Ja, die timing is heel belangrijk en is mooi om dat te kijken. Natuurlijk, voor de meeste mensen zien graag dat het helemaal uit elkaar gereden wordt. Maar ik vind altijd de massasprint altijd nog mooi. De voorbereiding op die massasprint, dat boeit me nog altijd, omdat ik er zelf in gezeten heb. Ik weet perfect hoe het gaat. Met lead-outs en mannen die op kop gereden hebben voor u. Als je dan verliest, dat gevoel dat je hebt ten opzichte van die jongens. Dat is, vind ik, toch altijd nog boeiend. Ja. En dan chapeau voor die mannen die in die ontsnapping gegaan zijn. Die 7-8 man. Ondanks dat ze weten dat ze teruggepakt worden. Misschien niet, misschien wel. Het is altijd zo op het randje, kantje boord. Het was nu kantje boord, de laatste ronde. Nog 20 seconden, dan liep ze weer een beetje uit. Maar dan wist iedereen dat ze nog het peloton eigenlijk nog een tandje konden bijduwen om dat laatste gaatje dicht te rijden. Dat hebben ze ook gedaan. En een mooie sprint. Dylan Groenewegen heeft mij wel ontgoocheld, want hij is er echt niet aan te pas gekomen. Hij heeft zelfs niet ernaast kunnen komen. Moest zelfs een beetje lossen in de sprint van Tim Merlier uit het wiel. Dus Groenewegen heeft me wel een beetje... Hey, voor mij de rapste van de drie. Op dit moment, maar vandaag heeft hij mij toch een beetje ontgoocheld. Ja, en eigenlijk is dat het verhaal van het hele najaar van Groenewegen.
Want hij is er vaak dichtbij geweest. Als je kijkt naar de uitslagen. Maar nooit echt dat je zegt van... Als hij dat doet, wint hij hier vandaag. Het is altijd net tekort komen dit najaar. Ja. Maar nu is er zelfs niet naast geweest. Nee, voilà. Dus dat was bij de vorige ereplaats ook niet het geval. Ja. Als je naast komt en geduelleert, dat is iets anders. Dan zijn ze geklopt. Maar nu is hij gewoon in het wiel blijven zitten omdat hij niet beter kon. En hopen dat hij niet losgesprint wordt. Want Tim Merlier heeft een mooie remonte gedaan als je weet wat versnelling dat Cavendish in zijn benen heeft. De laatste 100 meter. Om daar nog van achter te komen en nog te remonteren en te winnen, dat is wel, wel straf wat Tim Merlier vandaag gedaan heeft. En dan ook nog de winst hier in Arendam in de grote prijs van Steenbergen. Van zijn licht, ja, fantastische ploeg. Het podium wacht op de huldiging van een fraaie top 3 met Merlier, Cavendish en Groenewegen. Als je die namen aan de start krijgt, dan is het voor een organisatie ook wel heel mooi dat die alle drie op het podium komen natuurlijk. Het is altijd mooi als je de naam op je palmarès kunt zetten van je koers. Het is altijd prachtig als organisatie. En dan ook tweede en derde nog namen zijn, dan heb je eigenlijk, kun je niet beter zijn. En zo volgt Merlier een huidige ploegmaat van hem op de erelijst van deze Memorial Ring van Steenbergen. In 2019 was het Dries de Bont die won. Hier krijgen we het nog eens met Cavendish die er daar goed uitkomt. Met ook Allegaard, denk ik, die het is in het wiel van Merlier. Kijk, als Cavendish zo vertrekt, joh, kun je normaal nooit meer van achter komen. Kijk, en Merlier komt er toch nog over. Hè. Pak dan nog de kosten weg. Daar weet hij het. Hè. 1 Merlier, 2 Cavendish, 3 Groenewegen. En 4 afgaande op dat beeld toch. Cédric Beulens. Mooi. Merlier, de manier waarop. Ja, team, een overwinning in de laatste wedstrijd van het seizoen. Toch bijzonder. Die deugde. De andere ploeg die alles gewoon onder controle hadden, dus ja, meer moest dan niet zijn. En je hebt de ploeg nog een mooi bedankje gegeven. Ja, ik denk dat het mooi is. Ik hoop dat ze er blij mee zijn. Ja, het is toch een mooie periode dat we afsluiten en dat ik het kan afsluiten met een overwinning is mooi. Natuurlijk had ik de afgelopen maand nog iets meer willen geven, maar ja, we moeten blij zijn met vandaag ook. Bedankt en ook proficiat. Tim Merlier, die afscheid neemt van Alpecin de Koning met een zege in de Memorial Rick van Steenbergen, de Kempen Classic. Ja, Dylan, een derde plaats. Heerst er teleurstelling of ben je toch blij met je resultaat? Nee, ik ben wel teleurgesteld. Dat zeker wel meer ingezeten. Ja, eigenlijk deden de ploeg hebben niet, we hadden maar 5 man, maar ze deden het perfect. Ja, daarna kom ik als derde uit de laatste bocht. En ik dacht toen dat, voor mij was het Bert van Lebbergen die, ja, ik denk dat hij kapot was. Dus die stuurde vol naar rechts toe, terwijl ik rechts van het wiel zat. En ja, toen ging aan de binnenkant Cavendish en Merlier. En toen was de finish te kort bij om nog iets te doen. Maar ja, dat is gewoon jammer. Ik denk dat de benen redelijk waren, niet perfect. Ik ben ook wel redelijk vermoeid nu.
Maar ja, er is zeker wel iets meer in gezeten. Ja, de laatste 3 kilometer, veel draaien en keren in kleine straatjes. Hoe moeilijk was het? Ja, dat wisten we, maar dat kwam ons wel goed uit, omdat we ja, niet met een volledige ploeg waren. Dus we moesten een beetje roeien met de riemen die we hadden. Maar Elmar en, ja, en Mesquets deden het eigenlijk perfect in de laatste kilometers. Ja, was ik in goede positie. Ja, soms van die periodes dat het ook gewoon net niet mee zit. En ja, vandaag was het weer zo'n dag dat het ja, in de laatste bocht dan net verkeerd loopt. En dat is jammer, maar is het zoals het is. En nu na een lang seizoen een welverdiende pauze. Ja, zeker. Ik moet zeggen dat ik echt wel, ja, echt wel heel erg kapot ben. En het was nog een behoorlijke strijd voor de punten. Heel veel gekoerst dit jaar. Ook in aanloop naar de Tour. Ook na de Tour nog heel veel gekoerst. Dus het is tijd om nu heel even te resetten en even wat rust te pakken. Ja. Dankjewel. En verdiend ook voor Dylan Groenewegen uiteraard. En dan krijg je dat ook nog eens mee, Frank. Dat hij eigenlijk rond een uitzakkende Bert van Lerbergen moest om zijn sprint nog te redden. Ja, maar die frisheid waarover hij het had, dat hij vermoeid was. Dan hebben we gemist dat hij nog probeert om nog iets goed te maken in de sprint. Heeft hij niet eens geprobeerd. En dat is het teken, die frisheid is weg. Jullie ploeg doet het, team doet het. De laatste overwinning is de laatste wedstrijd. Het moet een bijzonder gevoel zijn, ook voor jullie als ploegmaat. Ja, het is supermooi. We hebben van de week al een paar keer een berichtje gestuurd van het zou mooi zijn dat we zo de overwinning nog eens kunnen pakken en elkaar een beetje gemotiveerd. En ja, het is echt heel mooi dat op deze manier die mooie periode bij de ploeg kan afgesloten worden. Jullie hebben als ploeg echt wel berenwerk verricht hè, vandaag. Ja, tuurlijk. Maar dat is ook de verantwoordelijkheid die je moet nemen. Samen met andere ploegen, Bike Exchange en Quickstep Alpha Vinyl, denk ik dat wij direct onze verantwoordelijkheid ook genomen hebben. En zo moet dat ook. Ja, want de samenwerking heeft geen enkel moment slecht verlopen, denk ik. Nee. We hebben eerst 3 jongens, elk 1 jongen van de ploeg, per ploeg laten rijden. En dan hier op de plaatselijke ronde heb ik zelf nog een beetje meegereden. Omdat de 7 jongens van voren ook wel sterk waren. En 7 jongens is best veel, zeker als die sterk samenwerken. Maar ik denk dat we dat heel goed gedaan hebben. En ja, het perfecte moment hebben ze gegrepen, de laatste ronde. Dat is altijd een beetje moeilijke timing, maar ik denk dat we dat vandaag tot in de perfectie gedaan hebben. En na een zwaar seizoen misschien een afscheidsfeestje in de bus hebben. Ja, misschien wel een klein beetje toch. Dankjewel. Kempenaar, Senne Leijzen, die mee mag vieren met Tim Herlier. Na de zege in de Kempen Classic, de Memorial, Rick van Steenbergen. En Senne Leijzen die toch zijn aardig steentje bijdroeg bij die overwinning. We gaan eens kijken naar de hoogtepunten van deze Memorial, Rick van Steenbergen, met start en aankomst in Arendonk. Met fraai volk aan de start, Cavendish en Keijsen. Keijsen die, zoals u weet, zijn laatste kilometers in koers reed vandaag. En omstreeks 13 uur zijn ze dan vertrokken voor een tocht van 175 kilometer. Een peloton van een dikke 100 man. 2 grote ronden door de Kempen. En een kopgroep van 7 vormde zich met daarbij Kempenaar Wart van Hoof. Passage over de kasseien in Reti. Met het einde van die strook in Geel ten Aard. Het verschil tussen de kopgroep en het peloton varieerde van 2 minuten, dan weer 1 minuut. En zo werd er geleidelijk aan geknabbeld aan die achterstand met Ilio Keijsen die berenwerk verrichtte in dienst van de ploeg en Mark Cavendish. En in de slotronde waren ze er al bijna bij het peloton. Dan kregen we nog een versnelling onder impuls van de Sal. Het adieu van Ilio Keijsen die afzwaait. We zien hem nog wel in actie op zijn Gentse Zesdaagse natuurlijk. Waar hij een groot afscheid wil krijgen. Grignard en Van Hoof waren de laatste die tegensparteldeen. En dan was het aan de sprintersploegen om het laatste stukje van de sprint te gaan voorbereiden. Met Elmar Reinders en Luca Mesgets in dienst van Groenewegen. Groenewegen die daar links om Bert van Lerbergen moet. En dan eigenlijk zijn sprint al gereden heeft vooraleer hij rechtaan kan beginnen. Het gaat tussen Cavendish en Merlier.
En Merlier, die de Britse kampioen en de man met het geweldige palmares zo remonteert in de laatste hectometers. Fraaie zege van Tim Merlier, de Belgische kampioen, op één op het podium van deze Kempen Classic. Het was een mooie koersdag in de schaduw van het Sint Clara College in Arendonk, dames en heren. Tim Merlier die heeft gewonnen voor Mark Cavendish en Dylan Groenewegen. Ik bedank Frank Osten voor alweer het deskundig co-commentaar. En u bedankt voor het kijken. Graag tot een volgende keer voor meer koersen.